Friesland. Simmer in Friesland. 600 jaar Sint-Antoni Gasthuis in Ljouwert. Wij waren samen, hè, ja, man en ik. Toen zeiden we, toen we ouder werden, we moeten ergens naartoe gaan, want je valt nooit samen weg. Er is altijd één die wegvalt en dan blijft er één over. Oud worden, sterk blijven. Dit weekend in Friesland ook. De enige echte meubelopruiming van Noord-Nederland vind je bij Woonvoordeel de Vrede op een Jouwer. De allermooiste banken, eethoeken, wandmeubels, relax voor thuis, maar ook boxsprings en matrassen gaan no voort, maar echte kwattings, wel 70%. Woonvoordeel de Vrede, transportwijzandje op een Jouwer. De garage in jouw omkritten? Heimer, service en auto's is er voor Elsen. Te warm om te werken? Net voor Airco-Techniek Friesland. Topkwaliteit airco's, altijd kreas leveren, thuis of op het werk. Blijf cool en kalm, ja wis. Airco-Techniek Friesland. Dat is lekker fris. Do hast een hoes aan het wetter en worst dit verkeerpje. Dan ziekest de makelder die wenjen aan het wetter op weer de witte skatten. En dat binnen wij, de experts van wonenaanwater.nl. De keeper van din hoes had u al voen. Nou, do nog. Wonenaanwater.nl. Men wat komt men wat dreig uit die stoel. Zullen we ons eens omzien naar zijn steen op stoel? Maar lieve, dat is immers net een bataljon. Wel nee, mem. Wie zit gemaakt op een jouwer, haar ze skitter in de gloed naaien, maar ik broekte en altijd mooie onbierings. Nou, ik jij het wel. Bij zit gemaakt op een jouwer. Dat is goed. Ze hebben alles jongen. Us ouden. Ze dragen de tijd. En wat bloot is wat een mijnoor bewarje. Steun, Stichting Oude Frieske Kerk. Voor een noffelijke steen op stoel en naaien af een broek neemt. Zit gemaakt op een jouwer, dat is goed. Dit is Omroep Friesland. 24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Van de Snitsemaraas is ik goeie met je en welkom bij de SKS-wedstrijd bij Terhenne. Er staat een mooie poesterwien die een beetje minder wordt in de rin van de middag. En dat had te verzorgen dat de commissie besloten had om een uren letter te beginnen. En zo beginnen we van de middag om 3 uur in steeds van om 2 uur. Het is grut wetter. Een gruttal skippers helpt nou voor mijn adem. Want eindelijk kinderen echt zield worden. Safine zei al het eerst. Wij zullen er verslag van doen. En de beelden die vermaaien op en boven het wetter van commentaar verzien. En wij, dat binnen Gele Tadema, scootjeskipper en heersend kampioen in de Grutte A. En mijn naam is Geertje de Vries. Gele, grut wetter. Oren scootjes nou veranderen? Nou, dat weet ik net direct dat er een orenscootjes voor komen. Maar ik denk wel, als het correct zei, er zijn wel een aantal skippers die zijn verrommen dat ze nou op het rommenwetter los kunnen. Maar ik denk dat ze dat al wel binnen. Maar dat sommigen er gewoon beter mee omgaan kunnen, vooral mentaal, om op die nauwe wetters te zielen. En nou, dat hebben we al aan de dagen gezien. Dat heeft al wel wat verschillen al maken binnen. En, maar alle 14 hebben er nog doen om onder deze omstandigheden nieuw het jaar los te gaan. Ja, is het zwier dat het zacht waait? Is fysiek zwier bedoel ik? Ja, je wordt fysiek een beproeving van een bemanning. Zeker omdat er een prachtige baan in leidt. Met cruiseraak en fjadderwien. Dus er is geen enkel moment om nou bij te komen. Soms wil dat met Romwien, als een driehoeksbaan heeft, dan wil dat nog wel eens. En, maar nou, nee, die kunnen onder de bak. En we zeggen nou het stadsschip en het schot, 2 schotten, 2 gele ballen die in het wand hiest worden. En
ja, dat betekent dat de startprocedure uiteenzet is. En dat we nu nog 10 minuten hebben voordat er echt starten worden kan. Straks nog het 4 minuten schot. En dan 10 uur draaien. Dan starten we dus hier op de Snitsemar. Nou, laat dus maar eens even naar het waar gaan, want dat is een belangrijke factor, Joet. Door de versissing van die wien is er dus besletten om wat letter te beginnen. Wat wordt het dan krijgt? En dat vertelt dus Jan Jonkman. We hebben vanmorgen wat te krijgen met een steuring, wat lichter ruim, wat stouwruim en daarachter zit een wienveld. Nou, en dat kunnen we van Medi zeker merken, want we hebben van Medi een kracht 4 tot 5 en er zitten zeker uitzitters in 6 tot zo'n in. Letter in de Medi neemt de wien wat over. Nou ja, zeg eerst verzend, maar de huurde wien moet je soms het anker wel eens even uitgooien. Nou, dat zoekt me net dan, want ik op een scootje zie het Joet. Maar wien krijgt 4, 5 uitzitters in 6, misschien ik wel zo'n. Ja, dat is echt roegwaar. Dus reven, Gele? Ja, als je al je een rifje zet, zeker al je een rifje in Grutzeil. Maar als je 6 zo'n, dan dat kan het. Dan gaat het net erop. Nee, maar uitzitters. Ja, maar dan zo'n ken ik net. Ja. Dan blazen ze hem uit. Maar het lijkt wat stabieler. Ik denk een heel goed besluit om in ieder geval een uur te wachten. Zoals Jan Jonkman dat zei, met name in het begin van de middag nou wat uitzitters in die size. En misschien samen, maar die gaan er wel uit. Zat hij zei. Dus heel verstandig besluit om 3 uur te beginnen. Dan is het Bolsa het correct aan in de start om 10 uur 3 en komt er nog een buikenuur. Ik ben ook benieuwd hoe zowel wedstrijdleiding als scootjes daarmee omgaan. Ja. Lijkt het nou nog mooi, maar er komt nog een buikenuur en ja, we even afwachten hoe dat de komende minuten zich ontwikkelt. Ja, in die even afwacht zie we de oranje wimpel. Die die zit onder het scootje van Jennewoud. Want Jennewoud is leider in het klassement. Die Gerrit trouwens met grauw. Beide hebben 2,9 punten dat je de minste wedstrijd er al loeken. Maar ik had je die minste wedstrijd nog wel mooi tellen. Hebben ze liekevolle punten, 6,9. Ja. Want ze hebben exact dezelfde uitslagen zield. Dus dat is al lekker spannend. En Akrum zit er ik nog heel mooi bij met 4,9 punten. Maar goed, dat is het klassement. We hebben nog maar 3 wedstrijden gehad. Er is nog net al te volle van het seizoen. Saskia Westerhof is wedstrijdleider. Nou, dat is een heel betoefd wedstrijdleider, want zij leidt alle wedstrijden van het IFKS scootjeszillen. En zij had ik al zei van dat er een valse start komt, dan zijn we dadelijk bij de tweede startpoging. Doen we er de Sanneem de I-vlaggen in. Dat is een gele vlag met een zwarte cirkel in het midden. En dat betekent dan dat de scootjes, als ze binnen een minuut van de start oer de startlijnen binnen, dan moeten ze om de startkotter of om de pin heen om weer waarom naar die startlijnen. Dan moeten ze dus net zeg maar even dippen om weer achter die startlijnen te komen. Dan moeten ze echt omvaren. En dat alle jaren dus om de vat te zwaargen dat ze net oer die startlijnen gaan. Maar dat is hier bij die eerste start nog net het geval. We krijgen dadelijk het 5 minuten schot. En dan daarna dan zien we echt zien hoe die scootjes positioneren achter de startlijnen. En werd ze verkiezen. De eerste heeste tonnen is met de stuurboord ronden weer gelen. Wat is dan verstandig? Om welke kant te starten? Wat zou stoot dan als stoot deze wedstrijd zielen mocht? Nou, dat hangt er een beetje van af. Wat was het resultaat? Was hij dus Joert. Dat les als hem echt winnen was, ja, dan kun je mijn risico wel omkomen. Dan komt zo'n stuurboord om en ik bij die bovenste tonnen. Maar als het 7 zielen was, dan was het eigenlijk een bakboord omkomen bij die bovenste tonnen. Dus het laatste stukje Savisa bakboord naar die tonnen daar. Zo, dat is voorranghest? Ja, precies, dat is voorranghest. En ja, en dan kun je daar wel bovenin starten bij de startkotter als onderin. Alleen nog als dan onderin bij de pin staat, dan moest we jij een stuurboord om uiteindelijk wel bakboord bij die boventon te komen. En, maar ja, we zullen direct zien wat het wordt. Ja, ik ben benieuwd wat ze verkiezen. Ja. De man met geweer stiert alweer kleren om dat 4 minuten schot te lossen. Dus zeg ik heel duidelijk dat er nog buien in de lucht zitten. Er hing het nou een bui oer die snitsen, maar het is er skier oer van het wetter dat nou naar onderen komt. Even het schot. Ja, het 4 minuten schot. Nou,
nog 4 minuten om te starten. Dan kunnen wij even harkje naar die wedstrijdleider. Dat werd ze krijg al hoor hier Saskia Westerhof. Andor Faber die vregen haar waarom als we letten starten. Om niet iedereen meteen een uur op het water te laten wachten, hebben we besloten om dat zo te doen. Ja. In hoeverre had dat wat er verleden hier gebeurd is, daar een rol bij spelen? Voor mij niet. Nee. Ik ga er nog steeds vanuit dat verleden jaar een toeval was. Ja, bij de wedstrijdleiding speelt het net. Had je nog een idee dat het bij de bemanning en bij de scootjes nog wel speelt? Dat hoop ik niet. Ik denk dat iedere wedstrijd gewoon weer vers kan starten. En er zijn natuurlijk gisteren ook al een aantal dingen gebeurd. Dus ik had zoiets van, dan zal het vandaag wel meevallen. Laten we dat hoopje. Wat kiest is over de baan? De baan. We hebben sowieso een vrij kort kruisrak, omdat er niet meer lengte in het meer zit met deze windrichting. Dus daar hebben we mee te dealen. Ja. Overweging is om toch ook het publiek zoveel mogelijk te bedienen. En dus gaan we kijken of we de gatebaan kunnen doen. Ja. Ja, dat kan bij deze omstandigheden wel? Of is dat nog even de vraag dat je hem op het wetter binnen van de midden? Ik ga op het water in elk geval even kijken. En ze moeten sowieso kijken naar wat voor letter of cijfer of vlag we tonen. Op het moment dat we daar een beslissing over nemen. Ja. De gatebaan leidt erin. Dat is dezelfde baan die er vorig jaar ik in lei hier op Terhenne. En ja, we hebben vorig jaar natuurlijk dat vreselijke ongeluk hier gehad. Nou, hoop je dat dat net weer gebeurt. En dat er nou goed starten wordt. En dat ze elkaar goed de rond te jouwen om te starten. Vorig jaar was het zijn van die startlinie is wel wat kwad. Die is volgens mij langer nog, Gele. Ja, hij ligt langer nog. En volgens mij werd het vorig jaar geen probleem. Alleen nog, soms gebeuren dingen die je net wil en toch gebeurt het dan. En dat hebben we vorig jaar gezien en dat hebben we eigenlijk juist direct gezien. Gelukkig is het al goed ouder dan ik naar Juster, maar ik zeker. Maar voor Jappie Visser zullen die wel een speciale dag wezen. En zeker met de wedstrijden dat die de eerste 3 dagen voor binnen voor Snits. Helpt dat ook net in het zelfvertrouwen, denk ik. Dus die zal nog wel met extra spanning onder het helmhout zitten. Ik denk dat ze aan één keer los binnen dat het klaar is. Ja. En hopelijk kiezen ze in één keer goed los. Laten we even naar die route zien. Dat is dus dezelfde route als vorig jaar. Omdat dat doe ik een noordwestenwind die we starten. Nou ja, in het midden van het beeld. Hè, dat staat er duidelijk start. Dan geven we stuurboord om tonnen nummer 1 heen. Tonnen nummer 2 is eigenlijk een spreader. Die loopt er vlakbij, maar dat is bedoeld om het veld een beetje kort te houden. En dan is er een gate, een poite. Dan moet je er kiezen worden. Kies ik voor de bakboordstonnen nummer 3 of kies ik voor de stuurboordstonnen nummer 3. Dus kies ik links of kies ik rechts. En waar zit nou het meeste in? In dat kruisrek of juist in die kaart van links of rechts? Nou, op dit moment met name in het eerste kruisrek. We zijn met name positioneren voor de start no. En dan meisjes met name de keus geven we bovenin starten bij het startskip. En dan lijkt het op dat de meesten daar toch wel heen gaan. Of geven we wat meer voor de onderkant met de Pinta. Maar het lijkt erop dat de meesten toch echt voor het startskip bovenin kiezen. Dat zullen we hier ook in. Een hele mannen grauw en drachten die al bij de boventon klaar liggen om in die laatste, 50 seconden nog, zo meteen op gang te komen. Ja. Dus hier, ze positioneren voor de start. Links in beeld is de startkotter nog correct te zien. Het is al wat grijs, dus het is misschien net heel duidelijk te zien. Maar dat skipje daar, maar die vlaggen, dat is de startkotter. En dan hier komt ik het beeld van die startkotter. En helemaal 4 voet leidt dan de orentonnen van die startlijnen, die tinkbeeldige startlijnen. Ja, de drachten gaat er nog in. Dat liep het mij ook. En Ljouwt volgens mij. En Ljouwt is... Grauw, heel mooi plakje. Mooi vrij en die kan nou omheen. Het is nog 4 seconden, denk ik. Dus die gaan nog gang meidje. Snits kruiden. Snits, heel mooi voort.
En hier onderin helm, daar is akkeren. Ja, bovenin. Ja, echt heel mooi. Een rode bal. Dat is een algehele valse start. Ja, en nog even Madeleine verduidelijken wie, want die camera die zit net heks in één lijn met de ton, dus het bloed wordt gissen omdat het net goed schenken is. Maar drachten en Ljouwt wint sowieso te gauw. Dat konden we zelfs met een verkeerde hoek nog wel zien. Ja, maar dan moest echt er leertriocht op staan. Ja, Oorskestel net zei ze van die is vals. Nee, en dan nee. Dus dan krijgen we nou de I-vlag volgens mij. Ja, de I-vlag. Wij zeggen ze altijd Japaner. Ik weet eigenlijk net waarom dat we dat ze zeggen. Dat dit er een keer zo ingroeit. Nou ja, het had de contouren van de Japanse vlag natuurlijk. Alleen de kleuren met de totaal kleuren net. heel los. Ja, dus waarom nou ja. Maar het is officieel is het de I-vlag. Ja. En nou ja, dat is wat ik krijg uitlaai. Als je dan oer de startlinie binnen een minuut voordat dat startschot klinkt, dan moet je om het startskip heen of om de pin heen. En weer achterom sluiten. Dus dan zit je sowieso ergens achter in het veld. Ja, en de procedure is nou zo. Die rode bal gaat aan naar beneden. Dan is het nog 1 minuut tot het 4 minuten schat. Ja. En dan krijgen we op 1 minuut voor de start een extra signaal dat die I-vlag omheen gaat. En dan op de start gaat die naar beneden en krijgen we het startschot. Ja, precies. Dat was nog even een extra sign van de morgen. Dat ze net denken dat dat dan het startschot is. Nee. Dat is het signaal dat die vlag erin komt. Ja, want dat is ook oors dan de standaardprocedure. Dat is een extra toevoeging die ze nou doen met die I-vlag. Precies. Nou, we kennen eventueel nog even die start waarom Helly. En even zien dit waarom had die vals weer. Want dat is nog wel aardig om dat even te bezien. Hier. Nou, heel duidelijk toch wel, vind ik. Ja, drachten, hè? Drachten vals. En Ljouwt. Ja, en dan zou er nog niet wezen moeten, want als er 12 vals binnen, dan worden die 2 gewoon roepen. Als er meer binnen, is het een algehele valse start. Ja, en als het net schenken en water binnen, dan weet ze met algeheel. Ja, en dat is natuurlijk wel eens het geval, omdat er een hele grote zaal voor zeker zit. hier onder wij ook. Hè. Wist nou even net wanneer het startschot wie, maar dit is volgens mij Huzum die is er al heen, maar de boven ben er gewoon, die ben er al volle jaren heen, hè, Lauwert en Lemmer dus ook. Ja. Ja, just vaak hè, zeker naar 12 al starten en dan een wedstrijd op de hennen, maar wat meer wien. Is dat de gretigheid? Ja, maar ik even weer in dat ritme komen van de starten en die afstand inschatten en timen wanneer kerst naar de startlinie. Dus daar zit wel wat. In dat ritme mag ik weer wat komen. Ja. Dit 4 minuten schat nou. Oké, dus dan kunnen we weer even timen. Ja. Ze wordt voor de I-vlag omheen. Dat is volgens mij oors dan dat ze op een routebespreking zijn. Dus daar zitten ze dus op 1 minuut voor de start naar beneden dan. Dat is volgens mij de normale procedure. Maar op een routebespreking zijn ze van hem over doors. Ja. Volgens mij aan boord bij Grauwjoert. We zijn Joert aan boord bij Grauw. Dus dit is het. We sjuggen uit op het voordek van de Grauwsters. Ja, het is ook wel mooi dat we een keer de camera's aan boord hadden. 1 keer vanuit de roof, 1 keer op het voordek. En nou, ja, ik vanuit de roof, maar dan aan de andere kant. Ik vanuit de roof naar het middendek. En ja, daarvoor naar het voordek. Ik heb een mooi aan de pijler hoe die Sven Visser hoe die bezig is. Nou, nu is het weer positioneren voor een goed plak voor de volgende start. En dan zie je vaak achtjes onder de start, hoe bakboord en stuurboord, om goed te positioneren waar je dan uiteindelijk starten willen. Dus je al dat snits nog een eindje boven de start is. Dus die mag nog wel zien als ik onder die startlijn wil komen. Grauw, ik net volgens mij. Is het nog boven de start? Ja. Die kijkt nou. En als je dan op stuurboord richting het startskip gaan en daar dan aan indraaien en daar is hoe bakboord starten willen. En met deze wien maken ze best wel snel een afstand. Dus dat giet ik vrij rap. Voordeel misschien dat we
een beetje letter starten is dat die bui oer is. Ja. Nou, dat zoals ik vaak. Hè. Mij zijn bui dat die wien richting ik toch even wat oors wordt. Ja. Dat zegt ze nou ik heel bakboord ging het wel heel goed. Toen probeer ze er altijd in te lezen. Dus toen 50 graden over de startlijn heen kist. En als er een stuurboord krijg wat voordeel hast, als er wat makkelijker hoe heen kist. En nu wie in de aljaar hoe bakboord vrij heel goede startlijnen. Nou, dat het invloed van vanuit die buiwij. Dat die wind dan wat draait. Nou ja, dan kreeg ik een valse start. Maar het is nog wel wat gries, maar dat is... Behoorlijk. Ja, maar het leek het, in dit beeld leek het buiengiet in ieder geval op dit tijd wel wat oer. Dus nog dik 2 minuten nog. En dan beziek je het op het nij. Ja, vorig jaar moesten we even mee 4 keer, 5 keer. Ja, 4 keer volgens mij. Ja. En die 4e keer ging dus, helemaal. Ja, de 3e keer. De 3e keer ging helemaal en Ja. toen moesten we er nog een keer. Ja. Nou, ze zijn nu alle keer wel achter de startlijnen. Ja. Dus dat is mooi. Dit beeld is dus van de startkotter. Zoveel grauw kan er hoe stuurboord doen, dus die zal daar draaien. Zodat ze direct over het bakboord daar starten kunnen. Dat is het zijn dat die vlaggen eruit gaat en dat we nu 1 minuut voor de start zitten. Ja. Dus tegelijk ik het zijn nou net meer hoe die startlijnen komen, dat mooi net. Nee. Nou, dat doen ze keurig. Hè. We zeggen je beide starttonnen in beeld. En iedereen blijft vrij 4 van die startlijn houden. Vrij veilig alle Ja, keer. ja. Je ziet een snits en langwaar en jouwer die dan hoe stuurboord omkomen. En dan links in beeld, daar lezen ze al op het bakboord. En snits en langwaar zul je direct een gotje ziekje wat ze hem indraaien kunnen. Maar bij bovenin is het weer heel druk. Klassementsleider bij elkaar, grauw en jenne wat onder elkaar, grauw boven en jenne wat eronder. En nog varen ze wat bij die startlijnen del. Ja, wat zijn giet er bij langs? Wat zijn de balans? Daaronder lijkt jenne wat. Hier komt... Heel scherp akkeren, maar als ze goed binnen, dan gaan ze een perfecte start. Grauw gaat er Nee, er wordt kom. een nummer omheen. Nummer in, dat is Akkerum. Akkerum is vals. En dat er nog een volgende omheen gehouden wordt. Nou is dat nummer indicatief, maar het is niet erg genoeg verliezen, maar dit maakt haast wel dat dat... Ian is Akkerum. Ja. En dat ook Akkerum die ik bedoelde, dat die mag dus nou ik boeten om. Je moet boeten om en dan op nij starten. Ja. Lemmer is nog net starten. Nou, omdat Akkerum dan valt ze het grauw een hele mooie start. Helemaal bovenin, dus die kunnen een eigen koers bepalen. Zodat die reewollen een stuurboord hoe ze net op orenskippen te wachten. Zoals jij woord, maar bijvoorbeeld wacht je op een zuidwesthoek. Ik wou het zijn, mooi voet, iets leger. Dus de vraag of die draaien wil, kan die dan voor de zuidwesten bij ons. Nou, dit Akkerum volgens mij tussen het startskip. Zou dat maaien? Nee, volgens mij net. Nee. Maar het kan wel eens dat het bij de SKS misschien krijg wel wat oors is. Maar dan moest ik om het startskip en om het contraskip. En dan is maar de vraag of het dan als een goede herstart beoordeeld wordt. Ik verwacht ze het vaak wel. Ze hebben er op zich net zoveel voordeel van. Het heeft minder tijd om een score te ontlopen. En ja, ze hebben wel snel draaien, maar ze hebben de score nog net om. Dus de vraag is of dat dan wenselijk is. Ja. Misschien is mijn onloop naar de startlijn en nu lijst wordt op een startlijn gisteren heen. En dan moest dan die score nog onlopen. In elk geval duidelijk dat ze wel dadelijk zelfs in de gaten hebben dat zij het winnen. Dat maken ze nog wel eens mooi. Dat het pas let in de gaten heeft dat ze vals binnen. Ja.
En, maar deze die zitten al mooi in die start hier van onder de boppen is dat grauw zuidwesthoeken. Wat zijn Jennewaard, Jerveen, Huzum, de Jouwer, Snits, Drachten en een beetje daarachter zien we de hele mannen en Langwaard. De hele mannen hebben een hele bijzondere start gewoon. Oer stuurboord en doe dadelijk een slagje naar bakboord maken. Ja. En nou weer oer stuurboord. Ze gaan er nou weer achter Del. Ja, dat is wel gewaagd met deze wien in die positie. Maar Grauw heel safe start. Krijgt ze op Grauw gewoon goed uitvoerd. Dus dat moet al... is hem ik gewoon heger en ze ken ik heger dan bijvoorbeeld de Zuidwesthoeken. Dus dan wordt het al heel dreig voor de orenskip om daar balans te komen. Maar wat zijn er weer prachtig bij. Hè? Het zullen de 2 dagen. Ik heel constant voorin. Heel constant. Misschien wel. Nee, Jennewaard en Grauw de meest constante die het, de eerste 3 wedstrijden in het ziel had. Een prachtig beeld vanuit het bakje. En dan eerst zullen we nog over bakboord. Die zullen dan aan een draaimaatje. Zodat ze stuurboord naar die tonnen kennen. Snits die wat onder in de mar zit. Dus die voor Drachtendel gaat. Hetzelfde geldt voor de Jouwer. Die zitten allebei aan de onderkant van de startlijn bij de pin. Kijk zoals Drachten en de hele mannen zitten daar. Ja. Dan moeten we dadelijk zien hoe dat uitkomt bij die bopperste tonnen. Ja. Stuurboord slaagt door de maar lijkt het wel vrij goed. Waar just dat aan? Nou, hier op dit... Meer op het track and trace die we er bij hebben zelfs. Ja, de hele mannen die kunnen best wel heeg opstekken daar. Het voordeel is aan. Die komen dan op bakboord bij die bovenste tonnen aan. Die zullen voor het net... de allereerste bedrijf, maar terug van voordeel, want er komt aan gewoon een stuurboord en als er een bakboord doorkomt, dan heeft gewoon voorrang en dan de kist een aantal pakken en hoe snel is de beste start te hebben. Het is alleen nog even een vraag, kunnen de hele mannen ervoor, dat zal lemmer wezen denk ik, die helemaal bovenin zit. Ja, Huzum gaat even delen. De mannen schat het in dat ze er net voor langs kennen, dus die draaien nou, dus die komen aan wol oer stuurboord bij die tonnen aan. Dan komen ze aan lemmer nog een keertje in. Huzum draait nou ik. Ja, en dan komen ze Huzum echt in. Huzum lijkt het daar heel mooi te lezen. Met alle rechten richting die bovenste tonnen. En naar rechts in beeld komen ze direct door stuurboord aan. Hier de Huzumers. Maar dat is nog wel een eindje. Nou, dan is het een prachtig kruisrak, hè? Dat is heel mooi. En dan is hier links in beeld de mat dan direct Huzum komen. En die had voorrang op al die zijscootjes die er door stuurboord doen komen. Ljout is nou de eerste, die komt er op bakboord aan. De tweede die moet al Deljan. Deljan die moet achter Ljoudel. Het zal Drachten en Jennewaard wezen, denk ik. Jennewaard weer al achterlangs. En Ljout draait hem nou ook. Die draait hem daarvoor. Hier een grauw vlakbij. Ja. Het Ljout hem de krek boven draait. Ja, ja. Echt heel hoe hier zit Grauw net lekker. Oei. Je maakt naar die tonnen daar en Ljout voor die tonnen die komen een beetje in een sandwich nou, want van onderen krijgen ze druk. Wat ik van de week al eens zei, het is een soort, die skip een beetje een soort druppel in die wien. Dus Grauw zit nog in 2 oren druppels nog te varen. Dan is de vraag, wat zit die tonnen helik in? Rode vlaggen bij Grauw. Ja, die zult er vanuit gaan dat Ljout er led draaien, denk ik. Dat zal van Ljout wezen, ja. Hopelijk hebben we daar direct nog even een herhaling van Sjen. De Grauws dus loeken de rode vlaggen. Dat is net zo vaak. Nee. Grauw protesteert als nooit. Dan is de vraag, wat Jennewaard zit er onderin bij de Als tonnen? die hem aan ken. Ja, dus Jennewaard. Die mij omheeg. Die mij omheeg tot in en wien. Nou, dat gaat jou dik om die tonnen heen. Jennewaard, binnenst. Ja, is een route zat. Nou, dit zit wat in elkaar om, hè? Jennewaard, jou het. Grauw helemaal in de vernieling. Helemaal ertussen. Hier nog een keer 3 euro hennen.
Ze zullen om die tonnen willen. En dan is er nou een beetje heel wien naar die spreader. En dan is het verder wien. En dan wordt het interessant waar positioneert zich waar. Waar wil welke tonnen gaan. Als de bakboord tonnen gaan, dan blijft de stuurboord varen. Als de stuurboord tonnen gaan, dan zit waarschijnlijk gijpen naar je bakboord daar. Maar inderdaad, protestvlag op die grauw zullen we net zo vaak. Nee. Ja, dat krijgt even net goed zien hoe het lauw er nog uitkwam. En die zit er voort al heel dichtbij. Nou, we hadden jouwer jaren veel jouwerd. Jennewold, snits en wat zijn op een klutsie. Ja, dus dit wordt in het Vjardemische rak echt heel interessant hoe dat aan om beneden nu komt. En dan wordt Gijp dadelijk. Ja, dus die kiest voor de. Je hebt nooit bepaald welke tonnen ze gaan willen. En dat mag ik toch? Ja. Dan mag dat van tevoren. Ja, maar heel knap. Met de oranje wimpel, dan valt er zo bij. Wat zijn ze er een beetje tussenin? Zuidwest ook kindertusken, grauw en daar echt tussen. Dus wel opmerkelijk dat daar dan een gatje valt. Die zullen hem ook voor het gijpen en die zullen dan achter in een woord omgaan. Ja, daar is de gijp al. Ja, maar Jenna wordt en Ljout naar die vierste ton. Naar de stuurboordtonnen. De Jouwer, Jereveen en Snits voor de bakboordtonnen kiezen, zodat het nou ligt. En wat zijn zit er een beetje tussenin. Loefdueltje tussen de Jouwer en Jereveen, links in beeld. Jereveen wil zich positioneren aan de binnenkant, want dan hebben ze aan weer voorrang bij die onderste tonnen. Maar ze zullen nog wel een eind om. En als er dan nou weer een gijp in zit, dan zijn ze weer de onderste ten opzichte van de Jouwer. Maar prachtig eerste cruiseraak. Ja. Zowel bovenin als onderin wij bij de start zitten ze voorin. En de hele mannen die dat lieken dat die voor een prachtig plakje koer. Ik kan het dan net voor het net genoeg bezetten. Nee. Hier liekt het dat ze. Akkerum dat op mij starten moest, het intussen lang waar inhellen. Ja, Dus Akkerum is net laatste, maar tredjende. Lang waar gaat nou om die spreader heen. Ja, van de wien is het altijd wat rustiger onboord. Ja, het is met name het positioneren aan het begin van de raak. Welke kant was kiezen? Snits. Ja, mooi, veel zitten mooi tegen bij elkaar. Nog van alles. Ik ben heel benieuwd hoe die situatie met Grauw en Ljout nou precies weer. Verwacht je dat Ljout daar hoe stuurboord omkwam? Die draait is en dat Grauw vindt dat zij te let draait binnen. We kennen het nog even zien litten. Want we hebben die beelden waarom hellen. Dus laten we even zien hoe die situatie met Grauw en Ljout ze krijgt dan krijgt wie. Hier zeggen we links Grauw. Ja, het is waarschijnlijk de vooral-west. Dat denkst je, ja. Hier zit ze het simmerkroon. Ja, je wil je advertiseren dat Grauw wil dat Ljout met hieromheen. Het is Loefwijkvallei, dus wat het dichtst bij de wienlei, die maakt wieken voor degene die daaronder leidt. Dus ze Grauw mij nou tot in de wien zielen, Loeven tot in de wien. Ja, nou, maar degene die daarboven leidt, die maakt mij. Maar ik verwacht je dat het ervoor ziet. Oké. Maar dat... ja, weet ik net, want in principe Ljout zal daar hoe stuurboord om kan wijzen. Nou, we zullen de verhaal naast een vast jaar, hè? Maar waarom nou, wat er nou op dit stuit onderhoorn is, we zitten nog in het Vjardewiense rek, waarbij er dus keersen worden met voor bakboordstonnen of de stuurboordstonnen. En dan gaan we daarna weer op naar de heeste tonnen in het cruisrek. Zo Jenna die zich voort van nou die boventonnen positioneert. Aan de binnenkant, deze tonnen die we krijgen in beeld, maar ze stuurboord omnemen.
Zit jij nog wat aan de binnenkant. Dus die heeft daar alle ruggen op rondtek. Dus dat er weer griezeloften hingen. Boven de snitsemaar. Hier bij de orentonnen, die is de bakboord omnemen, dus die Heerenveen net aan de binnenkant. Maar dat zal dan of de jouwer, nee, net de jouwer, dat zal snits wezen. Snits voor in. Snits op één, denk ik zelfs, samen met Janne Woord. Omdat ze beide verschillende tonnen nemen. De snits zit er al omheen, hè. En Janne Woord Get er nou omheen. Get er nou omheen, hè. Terwijl Grauw ja, heel knap weer bijkam is. Ja, dat is dan ook wel weer bijzonder, hè? Hoe het dat Grauw er dan toch weer aansluiting vindt bij die voorsten. Maar Snit zit eromheen. En Janne Woord zit eromheen. En En dan met zijn vaderwien die zeilen nog dat we helemaal onderwien. En zeker als ze dicht in het verderwingsrek, ze dicht bij de tonnenrel is, dan krijg je een hele gekke draai. Dan wijst het helemaal uit. Dus dan mag je in één keer van vaderwien en onderwien. Zoals Lauwert en Drachten en Lemmer, die iets meer, die kan mij een iets wiedere bocht die tonnen ontsnijden. Dus die komen dan ook iets hoger uit. Zeker Lemmer, die kan hem je heel hoog opstekken. Mooi patiënt dat snits pannen, ondanks een redelijke tot matige start misschien. Heel mooi, prachtig verderwingsrak shield had en als eerste om de tonnengang onderin. het zou ik een ultieme revanche wezen voor Snits. Dat zie je. Ja, in meerdere opzichten. Ja, hè. precies. Ik vond die zelf vooral. Nou ja, vooral het vertrouwen weer op die eigen maar. Ja. Maar ook wat hier vorig jaar gebeurd is en ik, nou ja, wel een beetje de teleurstelling van ouder aan de 3 dagen. Maar ik wat zijn er wel heel knap bij. Hè? Achter Snits kwam die als tweede om die onderste tonnen. En ik de hele mannen zit er echt heel knap bij. Dat is bijvoorbeeld lastig met zijn gatebaan om nou een exacte volgorde te gaan. Hoe ze nou exact lezen, omdat ze 2 kanten uitginnen. Ik denk dat we direct bij de bovenste tonnen zal er iets meer rond tussen de skippen zitten. Ja, dan hebben we iets. Ik heb een betere volgorde. Ja, want Jan. straks wat zeiden ze dan voor jou 4 dik om een tonnen heen. Hè? Ja. En dat is wel het mooie van deze baan. Hè? Dat eerste stuk, dat is gewoon volle lange spannend. Eerst zit er nou weer in het cruiserek. Ja, ik pak al hier zakelijk eerst het bakboord, de bakboordslag. Nou, die moet een mooie stabiele bien te wezen. En de jousters die zullen achter de RF1 doen. Nou, ze gaan alle kanten uit. Die ene die zet wat verder terug op het stuurboord, dan gaat wel wat verder terug. Maar virtueel lijkt het Heerenveen, die voor de jouwer, die een hele knappe slag dogen. Heerenveen is op de bakboordstonnengang, die is een eindje stuurboordgang en toen ja, de slag eigenlijk dwars door de midden heen. Ja, ik zeker hem, maar nou ja, adviseur of bouwmeester ben dit. Ik wilde Maren werd hij wat makkelijker accelereren kan dan op die nauwere wetters. En er zit toch wat minder de kwaliteit voor de lobby, denk ik. Want het is echt het ziel zat hij dat ik altijd met Marit die had. Ja. Hier bij de Grausters, die zitten dus achter de jouwe langs. Nou, dat is mooi te zien nou. Ja. En op net lopen ze de hals nog even om. Dat betekent dat het zeil nog vlakker mee zit. Dat betekent dat ze iets meer wien hebben dan dat ze daarvoor hingen.
daarmee trimmen ze het zeil, dat ze het zeil wat vlakker loeken, dat ze die dikke vlagen, of die vlagen die erom komen, dat ze die wat makkelijker... Opvangen kunnen. Ja. Ja. Nou, hiervoor zullen we de tonnen lezen. Het zal de snitser pannen wijzen, denk ik, die hier midden in beeld ja, dat speelt. is een wat Gries gries. toetsje, Ja. dus dat zal de Dat is snitse net pannen wezen. ja, en die had dan ook een behoorlijke voorsprong, want wat zijn leidt daarachter. En dan slacht hij een hele mooie slag hier Ja. op de eigen mar. En nou juist wel dat het veel wat verder uit elkaar komt. Ja, dan staan ze makkelijker te zien hoe ze in hoge volgwaarde dat ze om die eerste tonnen komen. Ja. Hier een Jappie visser rond het helm houdt. Ja. Sjoerd Hofland achterop. Ja, al jaren hè, de verste adviseur van Jappie. Ja. En die slagen behoorlijk wat naar de nummers 2. Jereveen weer voor een. Ja. Ja, dat is Jereveen. Ja, en dan ben je Jereveen en de Jouwer. Die zullen daar. En dat zal dan de Jouwer wezen die daar ook bij zult. Oh nee, Jenne Wout natuurlijk, die daar ook omkomen. Komen er maar zijn draaien om. Maar net ze daar 4. Als het vergelijk is met de vorige ronde, lijkt er nog 4 voor. Ja. En toen gingen ze jouw dik op mijn tonnen. En maar wat zijn we heel knap heen. Komt weer op bakboord Ja, om. komt er ook mooi jongen. Die gaat als het ware om die bovenste tonnen. Dan is het nou tijd om een volgwaarder op te schreeuwen. De wien liep het wat kalmer te Een wijzen. beetje, ja. Heb ik de voorspelling. Dat in de rin van de midden een liets beetje, en dat scheelt maar 1, 2 knopen, maar toch, het scheelt een liets Ja, beetje. ja. Snit zit erom in. Dus die hebben we opschreeuwen als eerste. Ja, het zal wat zijn daarna komen. En toen heeft wat zijn alles tweede opschreeuwen. Ja. Ja, dat komt goed. Ik denk dat die er 10 komt er onder het ton uit. Ik maak nog een bakklap en een bakbordmeidje. Ik verwacht je net dat die wat zijn naar rekken kent. Nee. Wat zijn er tweede? Geen wat, maar ik draai. Die helpt die ton ook net. Dus die moet een klap Oh, komen die heen mag nog. doen. En dan komt al jouw grauw. En erachter nog bakboord aan. Nou, grauw toch wel knap. Hè. Die gaat je net, wat zal het wezen, tweede, vierde plak. En dan komt door Lemmer, komt er een stuurbord aan. Die zal dan ook correct verlangs kunnen. En dan net verlangs, die moet draaien. Jereveen is treden, dacht ik. Ja, Dit Jereveen wie treden. Jereveen, ja. Ja. En grauw drinkt Lemmer terug de wien en draait dan zelf. En Ja. kan als vierde om de tonnen. Grauw vierde. Zullen die En we suggereren bij de Grauwsters dat er net meer een protestvlag in hangt. Nee. Nee. Een beetje... Even provoceren misschien. Ja, ik weet ook net precies op welk argument dat ze dat aan het wandelen. Want Gloud kwam op bakboord aan. Die draaide. Ja, en daarna is het Loewijk verleid. Dan zijn ze wel heel dicht bij elkaar. Nou, Grauw dus vierde, Lemmer vijfde. Ja, en dan Drachten, Ljout, Drachten, Jouwert, Heerlemoine, Jouwer. de Jouwer. Maar het maakt het nog op zich net zo vol uit als het nou zo'n of 8 beest. En de positie is die hoors en dan is naar de oren onderste tonnen. De hele mannen zullen zich nog makkelijker positioneren naar de bakboordston en de Jouwer. Maar zullen we nou Jenne Water Ja, achter de Jouwer, dan is die een heel eind nou zakken. Ja. Ja, die moest dan een klap op naar die bovenste Ja, tonnen. ja. Daar. Lang waar. Olve. En dan
de twee witte scootjes vlak bij elkaar. En waar missen we dan nog? Zuidwesthoeken missen we nog. Dus dan hebben we Huzum 12, Akrum 13 en dan moet de Zuidwesthoeken dan 14 wezen. Ja. Want die heb ik nog net zien. Zodat we die nog in beeld krijgen. Dat is wel het waar voor de Zuidwesthoeken. Ja. Ja, daar komen ze als laatste om die tonnen heen. Nou, dan hebben we een volgwadder. Eerste Light Snits, tweede Woudsijn en derde Jerveen. Op een vierde plak Grauw, 5 de Lemmer, 6 Drachten, Zoon Ljouwert, 8 de Helmoine, 9 de Jouwer, 10 Jennewoud, 11 Langwaar, 12 Huzum, 13 Akrum en 14 Zuidwesthoeken. En het is dus de volgwaarder zat ze om die tweede bopperste tonnen heen kwamen. Ja. Ja, wel opmerkelijk. Hè? Jennewoud, die het van het eerste plak eigenlijk helemaal oudzak is. Nee, wat is het? 10e plak? Ja. En komt het dan van het ene klapje? Nou ja, als je moest een extra klapje maken, Ja. dan komen ze ook nog een keer daarna weer hoe stuurbaar aan. En dan zitten we nu weer in die gate. Ja. En dan moet... Zullen we zien wat het verkeer wordt? Hier het Jerveen. De noemen treien in de wedstrijd. Ja, die zal wel weer... Zat er nou liggen dezelfde kant kiezen. Dus de bakboord stonden, dus nee, ter hen daar eerst. Het snit zal omheen gaat. De mooie korte rakjes, dus een mooie productie. Snit die al om de onderste ton is. En ja, wordt dit zich terug het veld nou positioneert. Ik ga naar die horen tonnen daar. Die wil net bij dezelfde slagmeidje. Dat ze krijgt wel wat verlenen. Is met name omdat ze nog een extra klapje dienen. Hè. Ze binnen een keer met de jouwer meedraait. Nou, wel verrassend ik de nummer 12 wat zijn. Dat is heel verrassend. Ja. En dat is heel mooi. Ik heb het even opzocht. Klaas van der Meulen die had één keer een tweede plakje hellen. Het één keer de vlaggen in een meer staan, maar nog net vaker. Dus prachtig dat hij nou bij die kopgroep zit. Nou, zeker op basis van de eerste drie wedstrijden. Ik van de week al vaker zijn. Er zit wat elan in die groep. Er zit wat mensen erin volgens mij, maar er zit wel wat enthousiasme in. Nou, en, heel constant zielt die eerste 3 dagen en nou ook prachtig erbij. En het Jerveen voor diezelfde Ja, kant Jerveen keersen. had Ja, die diezelfde had ik kant, ja. voor dezelfde kant keersen. En ik grauw kiest voor zat het nu voor die kant. Zou dat de betere kant wezen? Ja, grauw is. En dan zit Sjen de Lemmer. En de Lemmerik en Drachten ik zat Sjen. Ja. Lemmerik eromheen. En in de eerste 4 er alweer omheen. Ja, en Drachten pakt die oren tonnen. Oh ja. Sjen Ljout zit in het midden van de groep, dus die heeft weinig keuze, want die moet bij wacht zit degene die daarboven zit. Die moet wachten sowieso op Langwaard dat ze naar die tonnen gaan en op de Jouwer zit daarboven. Maar die zal dus achter Jennewoud komen. Jennewoud heeft wel een paar plakjes alweer pakt. En de meesten kiezen inderdaad voor de bakboord. De bakboord stonden richting Ter Henne. Nou, je zuster die om snits krijgt, ze hing je net heel scheef. Dus zeker achterin zijn ze aan wel eens aan reef gedrukt lopen, denk ik.
Voor de tonnen is het treien dubbel dik omheen met Akkerum en Huzum en ja, dat is die hoor. Langwaard denk ik, ja. Grauw kiest hier al, hier van eerst nu de slag bij, dus die kiest alweer de ongeval op richting het Jervingen. Langwaard zeg ik me daar in beeld krijg daaronder, die had helemaal de boetekant kozen. Links in beeld, die heeft een aanvalslag die in ervoor, of een stuk heger. Het is heel. Hier is de kopgroep. Ja. Maar is net Jervingen wat zijn van links en rechts. Ja, we hebben wat zijn nog wel voor Jervingen lijkt. Lijkt wel een beetje leger, maar er wel voor. Je zult mooi het hechteverschil hebben. Drachten en Langwaard. Die zijn beide om dezelfde tonnengang. Maar Drachten net die tonnen wat scherper ontsnien dan Langwaard. Langwaard gang Boeten, Huzum en Akkerum. Langs Boeten omheen. Nou, dan, dat zoals dus in het kruisrijk, dat is dan een volle legeruitkomst. Ja. Bij de Kemphaan van Justen natuurlijk. Drachten en Langwaard die beide met 14 punten afsluiten. Ja. Toch het protest, hè? Ja. Er waren nog even een gevocht uitvochten in de protestkamer. Mooi te zien hoe wierd dat je wordt. Ja. Had je pijler binnen. En dat wetter dat streamt het gongboot in. Maar ik heel mooi om te zien hoe ze trots het wetter willen snijden. Ja, het goed in de tram te zien. Ja, het schip blijft mooi stabiel. En wat hulp om het wetter in te trapen. Is het net die het alweer krap om bij de bovenste ton is. Ja, dat gaat het. Ja, mooi kwadratjes. Ja, het weer net, ken je net een volle langer rekdel is, omdat ja, dat in de behinding van de Marversel dat je noordwestenwind hebt. Ja, Lemmer die leidt er achter snit, het groene scootje, en Grauw die vat er achter wel wat heger. Het lijkt dat Lemmer een afvalslag die had op Grauw. Op Grauw. Ja. Met z'n direct wel een stuurbord aan, dan is de vraag: kan Lemmer even langs of net? Snit zal direct indraaien, zul je direct de bovenste tonnen weer ronden. Snits, al voor de tweede keer om die bovenste tonnen heen. Hè? En dan komt wat zijn. Er nou als tweede omheen. Ja, en die houston werkt net litser, dus ik net zo dat Jervingen dichterbij komt. En ik dat je bedoel een beetje gelijk. Maar ik ben benieuwd hoe dit komt inderdaad, met Lemmer en Grauw. Dit is Lemmer. Die de tonnen wordt doorzield en hebben ze de mogelijkheid om er nog achterlangs te keren. Maar wie skift het ook wel trouwens, hè? Qua richting. Ja, ik is er net voor langs. Ik krijg mijn bakbord heel heeg naar die tonnen toe.
veen erom en dan zal grauw erazen als vierde omheen gaan. En daarachter de lemmer. Dan krijgen we drachten, Ja. Ja. Nou, dan is er niet verloren, vergeleken bij de vorige tonnenronding. In elk geval net bij die eerste size. Nou, even het ene woord ik nog bij Drachten in de buurt komen kan. Op de Drachten, daar krijg ik verloren kan. Ja. Ja, die kan daar verloren. Dat kan mooi. Skarrelt Jenna wat naar voren daar? Ja, zet ik de auto wel wat lastig. Die kan er net samen draaien, omdat er hele mannen en de jouwer, waar komt er op bakboord doen? Ja, ja, het zijn de auto met een hele en omzien hele mannen, ja. bij gewoon bakboord. Ik wil de vraag, zielt die tro, ja, die draait. Wol. Het draait wol. Hier wil we die other draaien, kan je het mij. En ook in de jouwer ertussen erop. Het zit net zo slim als die positioneren was voor die orentonnen. Nee. Maar dit was al, die oud zit nu aan de bovenkant, helemaal in de midden, die jouwer aan de orenboetekant. Dus jouwer en layout bepalen nou. Eigenlijk werd het gatje valt voor de hele man aan. Het westhoek is alweer naar voren kwam. Ja. Dan missen we Langwar nog, denk ik. Schilderijk. Ja, Langwar en de twee witte scooters, die hè, ben Huizen nou, en Akkerum. Ja, die ben er nog redelijk omheen. Achter Zuidwest wonen. Ja. Dan eerst Huizen en dan Akkerum. En dan Langwar op het 14e plak. En het klassementje het is wel een hele dure valse start van Akkerum natuurlijk. Hè? Absoluut, absoluut. Ja. En dat hij net vals west, hier heeft een fantastische start west. Ja, ja, ja. Maar hier nog wel, ja. Ja. Heel, En als het vergelijkt is met de orde van dagen, ben er in verhouding wat weinig wisselingen nou. Hè? Ja. Dus de eerste, ja. Nou ja, de eerste 2-3 raken gebeurt er nog wel wat, maar het is nu wel heel prettig van hetzelfde. Zeker omdat die 1 tonne ik gewoon nou ja, wat beter ligt. Met de meeste nek voor kiezen staat de tonnen richting Terhennen. Dan kies de meest voor het eerste stukje stuurboord en dan bakboord naar de tonnen daar. Verder is Jereveen wel wat dichter bij wat zijn kan. Ik zie nog even dicht ja, zit hem die op zit er kant. nog dicht op, ja. Maar nog even voor mensen die misschien een beetje letter inschakelen binnen. We binnen nou ongeveer 34 minuten ontvaren. Eerste luid snits, tweede wat zijn, drie het Jereveen. Nou, wat zijn in Jereveen zitten dicht bij elkaar. 4 grauw en dan 5 de lemmer. Het lijkt mij dat de lemmer een beetje dichter bij grauw komen is, maar dat. Ja, en ik heb nog wat bedragen, dus er zijn wat groepjes daarvoor in. We kennen hier en daar nog wel eens een wisseling plakvinden. Maar het leidt nu al een paar routes, in elk geval 2 routes, leidt het de eerste 4 lezen op deze volgwaarder. Ja, op zich wel jammer natuurlijk. Dat zal je er nagenoeg unaniem voor die 1 tonne kiezen. En soms er is nou dan eens iemand die doet ellende. Dat ze dan toch helemaal aan de boetekant zit van die 1 tonne. Of aan de binnenkant dan, dat het voor die andere tonne kiest. Maar
iedereen de vrije keuze heeft, dan kiezen ze toch voor die tonnen richting Terhennen. Ja. Ja, dat maakt het voor de wisselingen en voor de wedstrijd wel een beetje... Ja, wel spittig. En dan denk Beetje ik van saaier. als je aanvallen willen, dan kies je toch juist voor die orentonnen. Ja. Want dan heb je een orenslag. En dan kennen we, want nu weet je dat je achter elkaar aan zien. Ja. Zal die eerste fjouwer zal daar net zo moeite mee gehad. Ze finish op het plakwedstrijd al is. Nee, nou, ik heb de uitslagen van de vorige jaren er ik eventjes bij hellen. En dan is juist dat Jereveen het hier eigenlijk altijd goed doet. Ja, ja. En Vlinie wie de jouwer hier nog winnaar. Maar Jereveen op een tweede plek een lemmer treden. En dan hebben we natuurlijk in 2022, dat doet Harmen Brouwer nog skipper weer op Langwaar. Hebben hier die geweldige overwinning van Harmen Brouwer mooi maken. Die haast een gat in het deksprong sabliet weer. Ja, ja. Helemaal uit de schroeven. Hier is Sietse Brouwer van het Jereveen de kampioen van vorig jaar. Zit op een tweede plakje achter Watsijn en Snits. Ja, ik denk dat ze wat heger kennen dan wat. Ja, wat heger kennen ze dan kennen wat zijn. heger. Ze vragen of het in afstand is of het lijst geen te schatten vanuit dit beeld. Wat zijn zullen wel vrij draaien kunnen aan. Draai ik naar het bakboord. Nee, hier heb het links in beeld zien. Hè. Snits die komt al het bakboord deze kant uit en wat zijn die draait nou. Of die kreeg de wind even voor, want de vakklapper even. Nee, die kreeg de wind even wat minder. Jereveen draaide nevens mij. Oké. Dus dan doet hij een aanvalslag. Hier ik dat verkeerd, jongen. Ik dacht dat ik zeer dat Wat zijn Jereveen... ja. Sure, Jereveen Ja. het de draai inzetten. Ja, en die, Grauwek. en Grauw draait voor mij. Grauw die draait mij, ja. Ja, die reageert waarschijnlijk op een lemmer, want die draaide daarachter als eerste. Die draaide ik. Ja. Dus er wordt nog wel wat bezocht. Ja, hele mannen bezieken het direct. Vanuit de middenmoot om... ken ik wel dat ze talenten voor draaien, dat ze net een goede tonronding hier. Het speel net goed onder wien hier. Ze het allemaal voor draaien. Hier een woord in achtervolging op opdracht. Juist ik en 12 die kiezen voor de bakboordston en 12 voor die orentonnen. Voor die oren, ja. Nou, mooi om te zien dat Snits er goed bij zit. Want dat voelt toch wel wat de oude dagen. Maar heel mooi om te zien dat ze er nou bij zitten. De Grausters hield dit weer peilen. Nou, ik zie de krijg dat er gewoon uitreving in, maar ook dit station dan moet er nog net een uitreving. Moet er net een even uit. Nee, dat is echt wel wat verleidelijk. We zitten hier mooi droog binnen met alle beelden voor us. Maar maar als het boeten, kun je dat pas echt goed beoordelen. Ja, als je krijgen we heel goed op bakboord. Volgens mij krijg ik al op dat Snits, die ziet alles net helemaal strak om, maar die lezen gewoon koers tonnen. Dus ik ken mijn lied knikje, lijkt het wel dat ze al haast naar die bovenste tonnen kennen. Nou, dan is het gewoon net verleidelijk om naar die oren tonnen te gaan, omdat die bakboordslag naar deze tonnen je biedt de girl, die bakboordslag is zo goed. Ja. Ja, daar was ik nog niet zitten, ja. Als je maar nog haast wat zeuren, wat afvallen haast om met die tonnen die je weer in beeld hebt, dan hebben ze mij de spreader. Ja, er moet nog een tonnenwijzer maar een gele watje. Zie je daar, hè? Ja. Daar komt er in beeld. Ja, dus daar is echt vol gas heen, hè, want dat, ik denk dat met de Grausters die erachter komen weer dat Jereveen. Zo die zielen gewoon scherper onderweg. Grauw die, dat is de Grauw net, dat is echt Jereveen Grauw die moet echt alle gewaarde aan om lemmer van het lief te houden. Ja. Ja, Jereveen die echt in aanval is op wat zijn. Ja, dat zien we. Ze krijgen al. Toen ze jeder door de wing hangen. Wat zijn levert heger, dus die kan mij iets
legere koers. Kun je erheen? Maar dan is de je vraag wat ziet Heerenveen het mooi. Je ziet het mooi. wat die eruit snijden kan. Ja. Probeer eens even al. En wat zijn het meegang? Als ik volle heer, maar ik dan wat zijn, ik zie wat zijn kin eigenlijk net heer, want dan komen ze boven de ton uit. Dus ja, wat zijn het? Wordt hoe zielt. Daar profiteert Heerenveen van. Die kan hem helemaal opsnijden naar die tonnen, omdat die bakboordslag zo goed is. Ja, wat ik zei, wat zijn kin eigenlijk net leger. Of die kin eigenlijk net heger. Want dan komen ze boven de ton uit. Ja, ja. Ja, nou Ja, zit wat zijn in de smargewien. Dat Ja. ziet ons al even. Ja. Bekende druppelwerk die om die schep heen zit. Heerenveen het wel zo pakt. Ja. En dan kopieert Heerenveen echt het seizoen van vorig jaar. Ja. Maar er liggen wel op punten nu de eerste 2 dagen. En ik voor hier weer Ja. hier het tweede. Ja, klopt. En nu ik weer op het tweede plak. Ja. Toen achter de jouwe roen, nu achter Snitzel. Wat zijn het redden? Ja, en En Grauw. dan hebben we een gevecht tussen Lemmer en Grauw. Dat zal Grauw nog winnen Ja, op dit stuit. Maar de Lemmer beziekert het wel. ja, Lemmer wil nog wel draaien. Die kan wel terug winnen, maar die moet wachten tot Grauwer is. Dus ja, er zijn wel meters die ze nog extra zielen. En ja, de VN hier krijgt echt 4 wijd qua de paard. Ik kan precies die tonnen ontsnijden. Met een meter te volle zielt. En alleen maar zielt nou toch weer een 20, 30 meter verder. Nou, die was op het einde zoals die er wel oude willen. Ja, zeker. Maar nooit we zeggen, Gerle, dat ze alle voor diezelfde tonnenkeers daar bij die gate. Is het net iets voor de commissie dan om die gate een beetje oors erin te lezen? Ja. En dat het, want dan krijg je iets meer spanning in de wedstrijd. Ja, nou, dat zit ik wel dwan. Dat is misschien ook al die in, dat ze in ieder geval die stuurbots tonnen, die tonnen aan de jousterkant, dat ze die iets meer op voordeel is. Brachten die nog steeds voor Janne Woord is. Ja, we screwen weer even mooi, dan kunnen we aan ze weer een volsluine volgwater opnemen. Janne Woord komt wat dichterbij, maar ze zijn er al net voorbij. Ze zijn er nog net voorbij. Maar nu in dat vierde rak zit ze er echt bij. Dan kun je echt een oren keus meidje. En dat is ik. Dan komen hier de Jouwer en de hele Moana aan. Ja, het is haast een kopie van een vorige trak. Alleen nog 2 aan het rijden ben omwisselen. Ja. En de Jouwer luidt binnenst. Ja, dus die zal direct als eerste Die maaien. gaat er als eerste omheen. Dus voor de hele mannen te hopen dat het net al te vier is, want anders komt de Zuidwesthoek er ook al op het bakboord. De hele mannen moeten nog wel wachten op de Jouwer. Nou, dat is er nog wel vol ons. De Zuidwesthoek heeft net een heel soort gang daar. De Jouwer draait eromheen. En dan kan de hele mannen nou ik draaien. En als njogende die tonnenronde. Wel één die het heel bord oude zakkert. En dat is Leeuwt. Ja. Het Westhoek en nou. Zuidwesthoek nummer 10. Ja, en dan komt Akram eerst ook nog. Ik denk dat Leeuwt het laatst leidt. Nog voor of nog achter Langwar. Dit. Huizum het meer gong. Akram in het draaien, Huizum Akram, dat is zo ongeveer gelijk. Nou, dan hebben we een volk waarbij het maar een lietsbietswisseling is, maar er is wisseling.
1 leidt Snits, 2 is nou Heerenveen en 3 is nou Waalsheim. Dan 4 Grauw, 5 de Lemmer, 6 Drachten, 7 Jennewaard, 8 de Jouwer, 9 de Heerlemoinen, 10 Zuidwesthoeken, 11 Akrum, 12 Huzum. Kan ik eens omwijzen, want die lezen ongeveer gelijk. 13 is Langwaar en 14 is nou Ljouwert. Nou, laten we nog even gaan naar Juster gaan. Want toen hadden we natuurlijk die ervaring na de finish van Jennewaard. Tijdens het interview dat Arjen de Boer hier met Sibere van der Wischa. Nou, Jennewaard roen ik skiën op. Het wie een ervaring tussen Ljouwert en Jennewaard. Maar Jennewaard hier skiën en dus weer de vraag aan Sibere van der Wischa of die skiën verholpen is. Alles is klaar, dus we kunnen lekker zielen. Hoe laat wie het juist doen? Oh, valt wel mij. Voor mij om 9 uur al het zien bij Volskip. Hoe de vlagen toch nog even in top? Ja, hij is nog even niet top geweest. Ja, klopt. Weer leuk. Ja, wat voor een nijsmaak gaat ze nog houden nog juist? Nou, we zijn eerste worden, dat is weer prachtig. Dat is het belangrijkste. En dat is wat hoe heerst het? Ja, de rest moet ik over vierde en vierde. Ja, verder doggen we Joert op de Snitse maar. De omstandigheden binnen nogal een beetje oors natuurlijk als de Orronde dagen. Wat verwachten ze van Joert? Ja, een dag lekker zielen. Mooie starten en lang cruiserak. Nou ja, een stevig windje, dus we zullen Joert vervechten met de machine weg. Ja, is dat heel volle oors als de wedstrijd van de Orronde dagen? Ja, nou is het wel gewoon ietsje langere slagen. Hij is wat meer rond, de kerst eventjes, nou ja, die eigen plan wat meer loeken als continent afwachten is. Maar ja, het heeft beide zijn charme, maar ja, nou ben we weer op hier naar wetter. Denk je toch, even dikke stik we bovenom, maar ik wil heel iets voor die camera staan. Ja, dat jat er ik bij. Dat jat er ik bij, maar het is wel leuk. Best aardig hier, Siberen, om voor die camera te komen. Nog over die ervaring, de Ljouters die hebben op haar eigen Facebook-site tajoen dat het een fout van Harren weer, dat het de verkeerde inschatting weer van Willem Zwager, de skipper van Ljout. Ze nemen dus alle schuld op haar. En we weten ook dat er contact was had tussen Siberen van der Wischa en Willem Zwager. En dat de Ljouters zich onbeen hebben om te helpen met de reparatie. Dat weer net nodig, maar dat weer wel een heel mooi gebaar. Maar de Ljouters nemen dus alle schuld op haar. Er waren net oren omstandigheden die te verzwaren dat die onervaring plak vond. Nou, waarom nou de wedstrijd van Joert dat we Heerenveen in beeld hebben. Heerenveen dat op een tweede plakje leidt. Ze krijgt wat zijn voorbij gaan en het lieke Usatagelen dat die ton een beetje verpleegd binnen. Ja, ik denk dat ze naar die luisteren had, dat ze de gate wat oppast. Hè? Want ze kiezen nou weer maar machtig voor de stuurboordstonnen, behalve Grauw. En dat kwam met name door het vierde winsterrak wat ze zielen. Want Lemmer die positioneerde aan de binnenkant bij Grauw. Dus aan de binnenkant richting stuurboordstonnen. Dus ja, en Grauw woel zat het lieke wol echt naar die tonnen. Maar omdat Lemmer daar ziet, ja, hij ziet toch kozen voor die orentonnen. En ja, waar wij nog zo wel liep die ton een stuk dichterbij te lezen nou. Dus ik ben heel benieuwd hoe dit nou uitkomt. Maar als ik nog wat inzetten moet, dan zoek ik dus dat Lemmer voor Grauw is. Samen bij de bovenste tonnen. Ja. Maar ja, Snits had het ook jong. Die had ik zien dat die ton op voordeel leidt, denk ik. Want die heeft voor die tonnen gekozen en Heerenveen ook. Dus die kiest ik naar de aanval richting Snits. Die zorg gewoon hoe kom ik het snelst bij de bovenste tonnen. Ja. En dat is in dit geval, nou ja, dan achter Snits wel iets eerder door de wingang. Maar dat is wel knap dat je dan dadelijk al sjuggen van die tonnen die die leidt er nou oorzien. Ja. Nou, dat toch de adviseur? Ja, die is daar, dat is zijn taak. Ja. Ja. En het is heel verleidelijk om bij diezelfde tonnen te nemen die ze daarvoor ook hier is. Omdat ze daar toch via de Ruudram bezig of Heerenveen het daar toch, in die slag is er wat zijn pakt. Om daar weer hetzelfde te doen. Maar het is onder de wedstrijdcommissie om voor te zorgen dat het een eerlijke of in ieder geval een dynamische wedstrijd krijgt. Dat beide tonnen nimmer is. Nou, dat is wel mooi te zien dat dat nou verloren is. Mocht dat nou net zo zijn, misschien binnen een ton wel op dezelfde plek lezen bleven. Maar dan kan ik met de wienrichting te meiden. Als die wien dan weer wat draait is door de kant uit. Dat zullen we nou ook eens. Net krijgt hem heel rond daar oer stuurboord. En dan wil ze hem straks heel rond met uw bakboord krijgen.
Nou, je hebt mooi ingelipt met snits en wat zijn achter elkaar aan. En dan zie je mooi die vlaagjes. En ene keer leidt snits weer wat heger, dan leidt wat zijn weer wat heger. Ja, snits krijgt ook weer een vlaagje, dus je zult de scoort wat vieren, zult de kap komen heen steken. Wat zijn krijgt die vlaag. Wat zijn krijgt hem er dan vlak achteraan. Ja, dus die gaat hier weer wat omheen. Dan staat dansje zo wat naar die bovenste tonnen daar. Grutte, hoe ver wordt maar dit? ze zult de tonnen net helio sturen, dus je moet nog een klapje ervan. Ja. En dan is het dan wel... Heerenveen gaat als eerste nou. Nou, dan zal Snits nooit mee draaien. Dat tactisch en goed door. Jou is Heerenveen nog even wat smarriger in. En in ieder geval voor de zwaar dat Heerenveen net dichterbij komt. Dus nog even een klapje bakboord. Grausje wordt helemaal achter in beeld en tussen zit de lemmer. Nou, dan zie je wel dat de lemmer al 4 voor grauw is. Snits nog mooi op kop. Dat is wat mooi, hè? Dat grauw wordt dan eigenlijk gedwongen in het vierde winst rak al om die bakboord stonnen te kiezen, omdat lemmer aan de andere kant zit. Dus daar kon ze net heen. Dan moesten ze achter de lemmer aan. Ja, en dan, wat lemmer dan goed in had, is dat verschil nog niet omzet in een best wel grote voorsprong tegen je direct bij de bovenste tonnen. En dat is echt tactisch betocht van tevoren. Nou, dan shot het er wel uit in ieder geval dat het betocht is. Ja. En ik ben nieuwsgierig. Ik kan wat zijn nou Heerenveen, want ze moet bijna een tussenklap doen. Wat zijn gaat wat verder. Ik is wel Heerenveen zal er vol kennen. Ik denk het wel. Ja, handeling bij wat zijn die vak klappert ik de volle. En het mooiste is als toen strak is dat die vak bijna net klappert. En look gewoon jongens. Ja, en dan komt correct de lettergang net als die Heerenveen dan gewoon hier. Maar Heerenveen wordt er nooit net onrustig ervan. Mooi te zien hoe Jens Jongsma je voorop onjouwt. Dat zal vallen maar. Vallen. Ja. Ik wil zo dat ik denk dat zit ze dat ik wel weet. Maar waarom was ze nog zo heen geworden? Nou, hier komt lemmer in beeld die het in die grauw pakt. Het. Ja, ik heb de tonnek aan, dus die kunnen mij wat regooien. En drachten die drachten zit er ook bij. Ja, maar die houden knap vloot. Zien al aan woord. Ja, de wien liggen ze boord om boord naar die onderste tonnen te gaan. Dan hebben we toch weer een wisseling, want de lemmer gaat nu naar het vierde plak. Ja, aan de woord hebben we in de tonronding onderin het goedien. Hier op de lemsters. Ja, en ik best wel een grut gat naar Grauta. Ja, zeker. Grausters. Ja, zit dus onder de zeiltrotters in dat er een stuurboord naar beneden komt. Nou, dan moet dat erachter blijven, maar daar is er wel. Daar zit ze nou wel voor. Ja. Erachter die een heel lijn verder zielt is dan Jennewaard. Jennewaard die is eigenlijk meedraait met datzelfde jouwer wezen, denk ik, die het recordstuurboord krijgt onder hun leidt. De tonnenronding van Grauw. Vakke loerkleer voor het vierde winst raak. Ja. Ja, de Waard en de Jouwer. Vlak bij elkaar. Ja, dan wordt klappert vak. Die heeft smarrige wien van Drachten. Jouwer krijgt dat nou. Drachten gaat er nou omheen. Ja. Nou, ja, dan wordt die door hem aanvallen wel op Drachten, maar
Dat plakje, nou ja, verliest. In ieder geval in de welkom met die ouwer. En dat kwam met name bij die onderste tonnen. Daar hebben ze een hele slechte ronding gehad. Want ze winnen voordrachten. Weer rondinggang net goed. Dus. Nou, Akram scoot ik wat naar voren. Die gaat nou als een jogendeel met tonnen. Dan krijgen we volgens mij de Zuidwesthoek. Het kan correct. Het kan correct. Heel krap draait. Zuidwesthoek ken hem net aan. Een klapje meet. Even een opzitter. Dit is mijn opzitter. En dan gaat de Zuidwesthoek er nou ik omheen. En dan krijgen we naar de Zuidwesthoek Ljouwert. Dan is die het laatste plakje ik weer kwijt. Ja, dat is toch wel opmerkelijk dat hij dan in één keer weer naar van 10 naar 14 en van 14 naar over. Ja. De hele mannen die zakken het wel ouw. De hele mannen zakken het echt ouw. Het Sonderlijn, maar lijkt nou 12e. En dan lang waren en dan zal Huzem maar zeggen. Met Huzem nog komen, dat zal dan de laatste wezen. Hebben die mist? Nee, toch? Nee, je bent op. Nou, dan gebeurt er in de achterrij nog het meeste, denk ik, omwisselingen. Ja, en Lemmer Grauw die wisselen. Precies, die ben omdraaid. Nou, Jenne Wout en de Jouwer ben ik omdraaid. Nou, je zult bij Huzem als laatste, maar toen ik een onder in beeld zeggen, maar krijg net al weer in het cruiserak zitten. Die pakt weer de stuurboot stonden. Die lapt hem aan. Ja, dan moet hij nog wel een hele cruiserak zielen. Maar nou ja, wie zielen... Ik ben een goed roer onderwijs, denk ik. Of nog net, we zijn nog net een roer onderwijs. Het ligt er heel snel te gaan, omdat het mooie kwarte rakjes binnen. Ja. Ja, we zeggen, ze krijgt natuurlijk, we zijn al, Ken Krek, die tonnenronding van Akkerum. Het is misschien wel aardig om even, nog even rond te hellen. Van hoe ronden zij die tonnen dan en hoe krap weer dat? Het weer goed, maar het weer wel krap. De tonnenronding van Akkerum. Daar zeggen we Akkerum die dus, nou ja. Ja, het heeft niks hoor. Het heeft helemaal niet door. En dan komt de tonnen eventjes in de giekongen. Maar dat mooi. Ja. Maar het skit net rijdt. Nee. Ja, mooi strak schild van Peter. Heel strak. Ja. Dan waarom in de wedstrijd zat er op dit stuit is. In het achterveld weer dat lang waar. Hier een laatste trekje. En er zijn al stikkers draaien die het alweer in het cruiserek zitten. Ja, de eerste fjouwer al. De eerste fjouwer al, ja. Heerenveen, Botsijn en de Lemmer. Ze kiezen weer al een keer voor die stuurboordstonnen. Ja. Nou. Ja, ik rouw nou. Zo midden in beeld. Ligt erop dat die jouwer wel verloren tonnen gaat? Of onderhelpt hij die tonnen? Nee, die gijp daar links in beeld. Maakt het een gijp? Een gijp. Het zal betekenen dat die tonnen net aankennen dat Jenna Water tussen zit. Zo. Dan ben ik dracht en ik weet wat die daar is. Zit die daar nou weer rjoks van Jenna Water? Die ligt ook die stuurboord tonnen. Ja, daar komt dracht in beeld en dan gaat Jenna Water achter de jouwer rond. Die pakken de bakboordstonnen, ja. Maar ze zijn wel een hele lijn omzielen.
Drachten nog bij de tonnen is. Akkerem de bakboord stonden. Ja. En Drachten is nou bij de tonnen gaat erom in. Hoe die stuurboord stonden dus. Het voordeel is wel als wat een langere aanloop heeft, dat het meer tijd heeft om die score goed rond te gaan. Dat is voor op koerslijst in het kruisrek. Ja, dan kun je die tonnen goed onsnijden. Ja, kun je hem goed scherp onsnijden en dan snelste minste meter. Want dat wie krijgt wat Jenna wordt het vleer. En de route daarvoor vleer ljouwt het op die manier, omdat ze gewoon te leeg uitkwamen. Ja, dan wordt het voor de door de wien. Die wollen wel naar deze kant naar de snetserkant van de Marta. Ja, nou, Siel staan diezelfde meters die krijgt die kant uit Siel en hoe stuurboord Siel huis, die Siel snel weer op bakboord weer waarom. Ja. Ja, dat is wat net helemaal goed zien wij, maar net op voorhand zijn dat net de keuzes die je op voorhand vaak maakt. Hier de noemen ze 1 en 2 in de wedstrijd. Links Snets en rechts Tjerveen. Ja. Nou, het waait prima, maar het is net dat het echt onstuimig is. Nou, Nee, dat valt wel. Zal er best nog wel eens een vlaagje in krijgen. Nou, zeggen ze krijgt al met de spreader nog wat verplaatsen. Dus de wedstrijdcommissie doet er alles om er een mooie wedstrijd van te houden. Dus ik ben constant met die ton bezig om die te verplaatsen. En dan is het makkelijker om de spreader, en dat is de aanvliegroute richting die verderwinste rak, om die nog wat te verplaatsen ten opzichte van de onderste ton. In plaats van dat je 2 tons is verlezen moet. Ja, want op een gegeven moment dat je die verliezen, dan wordt het kruisrak echt best wel kwaad. Omdat je hier op voordeel is willen, of die horen wat meer op nadeel. Ja. Nou, hier zit het wel in. Het schip gaat vrij ruig door het water. En helemaal geen water in de waring. Dus het is nog een week 3 of 4 uur. Tenminste op dit moment even. En nou ja, de voorspelling weer wel dat die vlagen er echt uit gaan zoen. Dus ik ben benieuwd dat eraan gezien wat wegje wil. En dan denk ik met name hoe Ljout en Jenna Woord en die toch wat ambities in het klassement gaan. Dan met een no achtste en een halfde plak, ja, eigenlijk de volle punten halen. Ja, voorin zullen ze net zo gauw een reefje eruit halen of andere dingen dan. Nee, dat bedoel je maar wat weertje. De rif Nou ja, ja. Ja, van de kant schever dan dit, hoe je echt net te gaan. Dus dat Jereveen, dat krijgt. Nee, want het is net zo dat hoe schever, hoe sneller. Dit, hè? Dat, dit is dit mij wel een beetje minder scheverworst eigenlijk. Ja, dan ga je. Nee, dit is al prettig. Zij is het meest prettig. Ja, dat ik vind nog wel een beetje op aan de houden met de wien. Jereveen om de tonnen heen. Wat zijn is nog altijd treden. Ah, ik verwacht je, want die jouwer komt hier links ook al in beeld. Ja. En waar zit je dan midden in beeld? Is dat grauw? De grauw schild daar. Een lemmer komt hier over de stuurboord om. Ja. Maar wat zijn hoe bakboord, dus die zal daar naar voren wijzen, maar Gatje zal wat litser worden. Gatje is litser worden, ja. Ja, ik zei krijg. Een lemmer houdt gong. Ja, wel uit die stuurboord. Ja. Maar ik zei krijg die slag van januari, die kon ik net helemaal verklaren. Dat hebben ze er beter vast beter zien dan wij hier uit het hakje wij, want het lijkt het wel dat die wat. Die wat plakjes pakt? Dat die wat naar voren skarrelt. Dat in ieder geval dat ze trachten. Tenminste, lijkt het virtueel nog wel. En ik de jouwer sluit echt wel. Nou ja, onbegrauwd denk ik. Nou, wat zijn in elk geval als treden om de tonnen en op een 4e plakje de lemmer.
Jenne Woord gaat even voor Drachtendel. Dan is de vraag hoe vier gaat Jouren naar Trod. Zal Jenne Woord de draai weer op hoe passen. Dan is de vraag hoe komt het met Akkerem uit. Jouren kan hem nou draaien. Dan zal Jenne Woord voor het mij draaien, denk ik. Dan zult hij voor Akkerem blijven. Dat was er net om, die wacht je op Akkerem. Ja. Heel nog voor Jenne Woord heen. Jenne Woord zult best wel wat meters om nou. Er is wel maar iets meer gang daarheen. Maar Akkerem zelf hem was draait, had het hij makkelijk die tonnen aan kunnen. Dat zelfs Drachten die eronder zit, dat hij misschien de tonnen nog wel kent. Maar het zal een beetje spannend worden. Grauw kan hem sowieso hoor. Ja. Want dat is je weer. Nou, Drachten maar alle gewaar doen om die tonnen te hellen. Komt er ook bakbord bovenin. Dat zal dan Jout wezen, denk ik. Ja, hier Jouwer. Ja, de Jouwer. Rinus de Jong. Vorig hier treden in het klassement. En nou ja, dit hier wordt het nog net zo. Na de eerste 3 wedstrijden van dit kampioenschap staan ze onder in het klassement. Even zien, ze staan op een 10e plakje. Wat is daar de verklaring voor en hoe willen ze van de mediazielen? Ander Faber die praten met Rinus de Jong voor de wedstrijd vlak na de routebespreking. Wij natuurlijk, maar we zeiden joh, de Orenzeil erop. En dat weten we al keer. Natuurlijk, maar we eigenlijk nog een heel soort muziekje en uitvinden. Nou, daar is het waar joh net voor. Je hebt in het vaste seizoen net genoeg tijd gehad om met het natuur te zien. Nee, dat klopt. Dat we eigenlijk wat aan de linkerkant voordat we het kregen. Dus we hebben al lang het alle wien proberen kennen. Dus we zetten nou de Orenzeil erop. En in principe hebben we dan gewoon mooi maar kennen we goed starten. Ja, want dit is echt wel wat Rinus de Jong waren, hè? En op een mooie grut maar. Ja, dat is zeker dus waar. Dat vind ik prachtig. En dat zeker als we goed uit de start komen, dan is het voor alles mogelijk, joh. Ja. Maar de Rinus, want Jenne Woord, Grauw, die hebben wel een redelijke voorsprong te pakken. Ja, de eerste draaien die staan er al mooi aan uit. Dus we moeten zeggen, Jenne, we constant bovenin mooi draaien nou. Om het klassement wat spannender te maken. Dus en daar gaan we voor. Jenne die wordt moeilijk maatje kennen. Nou ja, dat ze toch het best goed joet. Maar we zeggen wel, wils dat we Rinus de Jong jaren, zeggen we dat Drachten op het tonnen hier. Zal ik het wel, ja. Die moest mijn opstekker de tonnen hellen. Die al een beetje de verwachting, omdat ze daar wat leger lijn. Maar ik weet net wat ze nog een rondje draaien. Het komt al in een ongeveer, ja, ze draaien een rondje. Ja, dus die is helemaal rekken. We kunnen hem nog even zien laten. Ja. Want we winnen er wel bij met de camera. Dus we kunnen nog even zien laten hoe dat gang met Drachten die dus op het tonnen zit. Hier zien we het scootje van Drachten. De tonnen die we het rekken trots wordt. Ja, dat. Er wordt ik wat zijn. En ja. We zien nou ook dat ze een rondje draaien. Dus ze nemen haar schuld. Ja. En dan moet ze nog een keer, ja. Wil weer naar de achterste show gaan. Ze de eerst nog weer krappen in het kruisrak. Ja, dit is de allerachterste. Ja. Dat is Huzum. Ja, en ja, nou showen we toch Snits en Jarreveen weer de
bakboordstonnen nemen. En ik wat zijn kiest ervoor. En volgens mij is het de lemmer die daar reactie in beeld Ja, die de gaat, orenkant uit gaat. Ja. Dan is er misschien correct weer wat verloren. Ja, dat kan. Op de wien, op de baan. Of nou, dat kunnen wij hier ook net zien. Maar dat kiezen vaak als het vierde wien zielt, dan wist wel hoe die vlagen binnenkomen. Hoe is die vierde wiens wien naar die onderste ton daar. En op basis daarvan bepaal je welke ton je neemt. Zo wil dat Heerenveen al eerder terug de wing hier. Dus die pakt een aanvalslag en dan zal Snits ik voor dadelijk meedraaien. Ze zullen hem nog net helemaal naar die tonnen te opsnijden kunnen. Heerenveen zodat ze krijgt die bij wat zijn om extra snits te pakken. Maar ze kiezen sowieso het kwaste paard. Ik al mocht op de vlagen nog rondkomen. Zullen ze in ieder geval geen meters te vollen. Grauwe giet achter wat zijn jongen. Die pakt de bakboordston ook. Oftewel dat ze eerst op stuurboord richting Terhennen gaan. Ja. Dus alleen nog van die eerste traaien alleen nog de lemmer. Ja. Kiest voor de stuurboordstonnen. Dus Ja. dat is heel nieuwsgierig om dadelijk te zien hoe ze dan bij die bovenste tonnen uitkomen. Ja. Wat zijn hier? Ja, dat is voor mij wel de verrassing ontnoot uit dit kampioenschap. En het eerste zeer dat ze nou op het reddenplak liggen, maar gewoon al 4 wedstrijden lang gewoon constant, heel constant zielen. Weinig gekke dingen door. Gaan mooi, goed starten. Met de wal starten, hier zitten de turen er op bij. En dan gewoon heel constant rond het 5e, 6e plakje zielen. En nou heel skoft op het 2e plak. En nou ook vrij stabiel op de 3e plak. Nou, is natuurlijk mooi. Het is een scootje. Ja, wat zijn de scootje? Het is het Van der Meulen scootje. Ja. Echt een familiescootje. En ja, er binnen scootjes die een heel soort jeltemhanden hebben. En er zijn scootjes die het wat minder hebben. En bij die laatste categorie deed je dat wat zonder scootje. En het is heel mooi om te zien dat ze er zo goed bij zitten dit jaar. Ja, zal die groep ook goed wel. Ja. Short met in beeld, Snits en Heerenveen. Heerenveen die toch iets scherper naar de wind zielt. Dus iets scherper onder de wind zielt. En Snits die iets rommer zielt. Met iets meer gang. Maar die bleef in houders aan. Dus die kennen maar een vrij kwart om een tonnen draaien. En dan moet Heerenveen dan best wel een stukje over stuurboord zielen. Ja, dat is mooi voor die snitsers. Ja. Dat ze 3 uur zo mooi bij zitten. Nou, ik kan ze ook wel broeken. En Dat de kan oude ze nog 3 zeker dagen en broeken, voor ja. hier. En Lemmer Hooiwien is al heel goed. Ja. Ja, en daarom verwachten we misschien ook wel een heel soort van ze. Ja. En dan valt dat een beetje oud, die eerste 3 wedstrijden. Maar nou zie je ook waarom dat er een soort van haar verwachten waren. Want zie ik gewoon goed, snel. Ja. Maar het Gotje is al litser worden mee. Dat is litser worden, dat is wel Komt zo. dichterbij. Ja, ja. Maar ze lezen nog op de eerste plak. Ja. Sjoerd Hofland zit even om. Ja. Eerste snits, tweede Heerenveen. En dan moeten we even wachten. Ja, dat zal dan wel wat zijn wezen. Ja, voor de mensen die het wat letter inschakelen hebben. We binnen een uren letter begonnen. Dat hier alles te krijgen met de waarsverwachting.
Omdat de wien in de rin van de middag een beetje aannemen zou. En omdat er om 2 uur echt nog wel dikke poesters in zitten, is van de morgen al besletten om pas om 3 uur te starten. Nou, dat wordt dan 10 uur trein. En 10 uur trein, de eerste start die weer vals. Daarna moest er opnieuw starten worden. En toen weer er 1 scootje dat vals weer, dat weer het Akkerman scootje. Die moest achter ons sluiten. Maar de rest kon mooi terug in. En zond die tweede start zien we dus op een snitsen, maar in een route. Dat, ja, staan hier de gate, een kwatte, een cruiserek hebben en dan een spreader. En dan verder wien, naar onder een taan, naar ter henneta. En dan moet er kiezen worden voor of de linkertonnen of de rechtertonnen. De bakboordstonnen of de stuurboordstonnen. En naar een... Ja, hoeveel routen hebben die ingehaald? We halen een stuk 6 aan, toch? Ja, een stuk of 6 aan, ja. Dat is het moderne woord, hè, 6 aan. Ja, 6 aan. Nou, en lezen we er nou zo voor dat Snits dadelijk al de koppositie pakte. Die had die koppositie net aanstaan. Op een tweede plek Jereveen, dat eerst treddelai wat zijn, Leit tweede, maar Jereveen het wat zijn inhellen. Leit nou vlak achter Snits op de tweede plek. Treddelai nog wat zijn. En dan 4e Lemmer, 5e Leit Grauw, 6 Diauwer, Zoon Akrum, 8 Jennewoud, 9 Zuidwesthoeken, 10 Ljouwert, 11 Helemoine, 12 Drachten, 13 Langwaar en 14 Huzum. De camera is on boord bij Grauw. We zien hier de pijler van Grauw. Door namen. Sven Visser. Ja. Dat is de familie van Douw Visser. Een Pakersisser. Een Pakersisser. Een zoon van Hans en Jessler. Aha. En Jessler is dan weer de dochter van Douw en Aleida. Maar je het wel Visser. Zwaan zult dan weer. Ja, ik zei Visser, hè? Ja, dat zei Visser. Het is Zwaan. Ja, ik zei correct via de wien. Bij Jereveen en Snits. Snits die het eerst op bakboord leiden en voor de stuurboord tonnen gaan woord, dacht ik. Zeggen ze Jereveen voor de bakboord tonnen gaan, die gaan we stuurboord varen. En Snits grijpt toch weer om. En ze lezen nog bij de stuurboord. Dus dat zal dan wel een mooie ontknoping worden. Aha. Hier Douw Visser op het helmhout. Ja, ja. Ja, die een aanvalslag richting Lemmer heen. Lemmer koos voor de stuurboordstonnen. Grauw voor de bakboordstonnen. Maar in de cruiserak ben ze er net echt dichterbij kwam. Ja, die zullen nog wel wat naar voren willen. Want dat ze voor druk haar van de Jouwer die erachter zit. Maar de Jouwer had zich echt wel losmaken van Jennewoud en Akkerp. Dus die is daar nou echt wel bij. En die lijkt heel stabiel op dat zijsde plak. Nou ja, en we zullen nu 20, 80 minuten tegen. Dus daar kan er best eens even wat bij komen. Dus er kan er van alles gebeuren. Ja, prachtig. Jereveen en Snits die echt via de winder een strijd van meidje. Gijpend naar beneden gaan. Jereveen volop in aanval via de wind. Ja, mooi patiënt. Ze gaan van stuurboord naar bakboord. Ja. Bakboord naar stuurboord en nu weer naar bakboord. Nou ja, en Snits heeft gewoon les van Jereveen nou via de wind. Die pakt toch wat wind uit de zeilen bij. En dat wordt net het hele gat dicht zielen, maar ze komen dichterbij om maar te positioneren. Voor die tonnen. Wat ze nou voor die stuurboordstonnen kiezen. Even zien. Ja, nieuwsgierig om... Ja, want die tonnen die we daar in beeld zagen, dat weer de bakboordstonnen. Dus daar zal Snits nou nog wel eens eerst omheen gaan. Maar die krijgen wat een rare draai. Nou ja, de ander is nog rond de genoeg en waait wat minder. Maar Jereveen is erbij. Die er echt bij en die zullen duel omgaan. Ik zal proberen wat heger, zullen we wat heger dan Snits prikken. En als ze voor de stuurboordstonnen gaan, dan is Jereveen in. Nee, Snits kiest voor de bakboordstonnen. En dan gaat of Jereveen erachterom. Ja, wat doet Jereveen nou? Dat is de Denk het wel. Jereveen gaat erachterom? Denk ik wel, ja. Zetten de gijp in. Ze gaan erachterom, ja.
snits maar het helemaal houdt op het roer best wel dwars Oeh, achter zetten. Ja. Dus dat kost die snelheid. En De zie je finishvlaggen. Dat is al snel. De finishvlaggen luidt erin. Dat betekent dat we... Nou ja, we finishen, maar waar luidt die finish? Dat is even de vraag. Die mat in de wien wezen. Nou, ik ken wel dat er buien komen, maar dat is volgens mij net een voorspelling. Wel gries, dat wel, maar... Het is heel waarschijnlijk voor het publiek dan finishen willen. Ja, dat was meestal hier bij Terhennen is het een lietsklapje, nog een cruiserekje en dan finishes, zodat het publiek het ook goed zien kan. We zeggen ze krijgt hier we dat gele boordje in beeld, maar een tonne, dat is dus de finish tonne die erin lijn waren. Dan leidt die er nog net in. Nee. Nou, volgens mij toen ze om de onderste tonnen gang. Nou, wel opmerkelijk dat dat in alle hasten zo mooist. Het weer zo'n hasten in die, dat die finish erin lijn waren. Die horen tonnen maar er nogal in volgens mij. Ja, die horen tonnen. Ja, het finishskip leidt hier links in beeld, hè? Ja. Zag je het? Waar we wel even in dat vierde winst raak even mis staat tussen de steed tussen Snits en Heerenveen. Dat Janne Woord verder uitzakkert. Als klassementsleider. Nou, hier is een van die finishtonnen. Nou, wat maar even... Even nou, hoe ze dat dadelijk doen. Dit is de finishline. Tussen is het wat tonsjes met er finishen worden. Nou ja, dat zou het nou lekker krekken nog weer voor Snits. Gotje is toch nog wel redelijk met Heerenveen. Heerenveen leidt al wat hoger dan Snits. Maar het is ook stuurboord, dus geen naar de bakboord. Heerenveen moet ik wat afvallen. Iets te schralen onderweg. Dat het verschil al wel wat litser. En Snits die maakt het wat meer gang. Die gaat vooruit. Dus die zal zo vier gaan dat ze de finish aan in één keer in zielen kennen. Dus ze krijgen nog wat minder stuurboord. Dat betekent dat ze een beter krijgen op bakboord. Heerenveen wat hoger. En wat zijn het er van profiteert van het duel. Want dat gaat iets litser worden. Ja, dat ze het voor het bedrieg kennen. Ik ben 20 goed treinen start, denk ik. Ja. Zo zien we een trein met valse starten. Dat zullen ongeveer 20 goed treinen best hebben. Dan gaan we een uur en 20 minuten zilt. Ja, dat is net on te lang. Dat is voor SKS begrip me heel kwaad. Sprintwedstrijdjes. IFKS is het een normale lengte. Misschien omdat we een IFKS-wedstrijd leren. Ja, dat zou kennen. Ja. Ik ben wel voorstander voor wat langere wedstrijden. Zeker, want er is nog volop strijd. Hè, als er correct, ik zei juist. Wie echt nog strijd, komt de eerste plak. Ja, om alle plakken wel. Ja. En dan zal de vraag dat ze net naar de finish rennen kan. Ik mochten ze dat net, dan kunnen ze nog wel een klapje ervan. Maar voor de veiligheid ging ik wel iets verder kent. Maar ze zullen het opredden. Ja, we zien dat finish skip ze krijgt in beeld en we zeggen ik de tonsies. Nou, hier ben we bij de snitsers. Ja, ze krijgen ook nog goed. Ze krijgen hem heel mooi. Wordt nog een keer aan, ik kan nou wat dichter pakken. Ja, ze kan prima die finish Ze hier kan die rennen. finish om, ja. Prima. Ja, daar zien we ze aankomen. En we zien het verschil goed met Heerenveen. Dat is echt een te groot verschil om te opbrengen in dit liedse rakje. Ik krijg nog een heel goed op bakboord. Nou, dan zal er aan zijn juicht worden. Ja, mooi voor deze bemanning. Alles wat je voor hier mee maken gaat. Ja. En dan waarom komen hier op eigen maren, dat is wel heel mooi. En dan vind ik mooi gelen dat de 3 keer een scootje wint op thuiswetter. Ja, grauw, Jennewoud op Jennewoud. En Snits op een Snitse mar. Dus dan kunnen we even morgen op inzetten moeten. Ja.
Nou, mooi te zien, die blijdschap daar aan boord. geweldig. Jappie Visser blauw sturen, dat mat verzels ik. Maar hij klapte even in de handen. Maar het weer gewoon gejuich, dat kwam echt uit het hart bij iedereen volgens mij. Nevens mij ik, ja. Ja, dit weer heel mooi. Heel mooi om te zien. En hier bij Heerenveen is ik heel blij wezen. Nou ja, Iets minder uitbundig, maar Just op zwaar, Joet zwaar. nou, dat... Ik ben de eerste 2 dagen weer vergeten. Snits dus 1 en Heerenveen 2. Nou, en nou is de vraag. Hel het wat zijn, dat derde plakje? Dat ze de hele wedstrijd... Dat verliezen ze wel. Dat ze op ziel te hebben. Want dat zou de tweede keer betutten dat Klaas van der Meulen een derde plakje helpt. Bij het snitse scootje ik alle boordjes eromheen. Ja, hier Fotografen die het een fotomaatje willen. Hier wat zijn, nou wat is er hier ik blij wezen. Hey. Ja, naast de Sjen. Ja. Ja, prachtige wedstrijd, Sildi. Heel mooi, heel mooi. Maar wat ik zei net, Lenne Joert, prachtig zilt. Echt heel stabiel, maar de hele week al. Als zij zo stabiel zielen blijven, dan kan hij nog wel eens heen gaan. Het zal net direct voor het podium misschien, maar wel voor de plak en 4 of 5. Dan doen ze echt mee als toen zak constant zielen blijven kist. Mooi. Nummer 4 wordt de Lemmer. Ja, ik in 3 ging meer van achteren. Heel stabiel op de 4e plak. Grauwe die echt de keuze maken had om de jouwer erachter te houden. In plaats van nog een keer aan te vallen op de Lemmer. Lemmer. Keurig. Wordt op screen. Nummer 4 heel goed in. Mooie wedstrijd zilt. En ja, dan moeten we even wachten op de rest van de finish. Ja, Grauw en de Jouwer. Jouwer die een aanval slaagt, Grauw gang mij. De verdediger die slaagt mij. Ja. En die Grauw zal de tontje krijgt aankennen. Ja, maar de Jouwer erachterlangs. Winnen dus, Joet. Jappie Visser op een snitsemar, op zijn eigen mar. En Arjen de Boer die er. Beziek je die gevoelens te omschrouwen? Jappie, beziek je die gevoelens te omschrouwen? Dat is heel dubbel, allegeer. Hartstikke hard werken, Joet. Natuurlijk, ik snap wat je bedoelt. Vorig jaar raakt me hier eruit. Nou weer de eerste. Dus dat is wel van 10 naar het oren, hè? Ja. 180 graden noos. Ja, dit is 160 graden in de route en dan nog een keer 180 en dan heeft het ongeveer het goede gevoel. Ja. Maar ik heb bijvoorbeeld, want die eerste wedstrijden, een keer 8e, een keer 13e, een keer 12e. Ik betocht al hier van, ja, Snits, we hebben daar een beetje deel zet als de grote verrassing. Maar het kwam nog net echt uit die eerste wedstrijd. Nee, die Grauwde hebben het zelf geschieten. Ja, in die andere wedstrijden, Feyenoord, Binnenwoord en ja. De binnenbij die kent dat heel goed, die maakt zijn eigen geluk daar en wij zien er steeds wat aan de verkeerde kant. Ah, ben je punten. Dus ja, je weet nou wel zeker, alles wat je vaar je erbij. Hè? Ja, maar als er één skipper wie die echt verlangen naar de grote wetter, dan wie de stoot. Ja, zeker, meer dan. Ja, meer dan. Ja. En stoot dan van de morgen is het gevoel van, en nu begint het kampioenschap pas echt voor u? Nou nee, ik dacht van de morgen had ik eerst bliksem, het was al even het zat. Hè? Dat 16e start ik wel, dan kwam die nog lekker naar buiten tussen terug. Dus nou ja, dat ging morgen nog alle keer. En dat ging alle keer goed volgens mij. Ik heb niks jet of van nou. Nee, ging gekke dingen gelukkig. Gelukkig, dat is mooi. Ja, maar dat moet je toch echt wel hut in de start. In de tweede start weer iets minder in die beleving. Dus daar heb ik van de morgen eigenlijk eerst maar bezig met de omstandigheden. En wat moet je met je skip? Want juist dan kwam je eigenlijk stil waar wij. Nee, dus je moet alles weer even ombouwen. Dus ja, we zijn druk genoeg. Ja, zeker, want Jim Wien, want de oorlogscoaches die wienen eigenlijk rapper. Maar bij de Bobbese Tonnen wie is toch wel hield hij als eerste. Hij is wel in de gaten dat Heerenveen stadig gewoon stiekem een beetje dichterbij kan. Ja, nou, uit de stad leek het dus echt helemaal nergens op. Daar ben ik heel eerlijk in, de roevige meter. Die ging ik goed. Die kon wees ik net de baas. Ja, het is vrij, omdat de wind nu deze richting is, komt vrij gauw bij de wal. Ja, wij winnen hier van de onderste, volgens mij, of de onderste, dat weet ik niet meer. En dan wij konden rond voor de wal krijgen.
Ja, dus is al die skippen daaronder draaien. Ik denk, oh god, dan kom maar gewoon nu bakbaar door. Hè? En ik heb schoen, uit mijn eigen punt, dat hij mensen heel keurig deed. Want de mensen draaien van bakbaar naar stuurboot. Nou, dat hij Jack Worsman kent volgens mij. Voor mij weet ik ook, of zo, weet ik niet meer. Maar dat is elke keer goed beteerd. En ja, toen kwamen we heel mooi om die bovenboei, heel rond. En direct een goede boei pakt. Nou, dat in de eerste keer openen we super saai, want dat was steeds dezelfde routje. En letter wisten er wat. En toen waren we interessant en toen kwam Heerenveen dichterbij. De bleek Sam. Ja, die ging hudder, hè? Vreselijk. Ja, Steven en ik, hè? Ja. En het zit in die klokjes. We zijn toch een oorlog bezig, hè? Wie is dat? Orp, stop. Maar ja, dat is een eigen wedstrijd. Ja, zij wonen wel even terug hier. Ja, ik denk het wel. Maar ze ging hudder, hè? Eerlijk is eerlijk. Eén vraag nog van Hest, nog wel eens toch om wat er voor het hier al hier gebeurd is op dit wetter? Ja, dat denk ik. Nou ja, dagelijks. Maar Joet? Joet net meer. Nee, Joet net meer. Nee, dat kerst in de West in de Brugge. Dus dat wel. Absoluut net. Wat een totaal oorgevoel, hè? Ja, super. Prachtig. Welkom eens. Dankjewel. Mooi interview van Arjen de Boer, mooi. Jappie Visser, de winnaar, Joet op Snitsemar. En hij zei van Heerenveen Roenhudder, maar hij houdt ze er toch maar mooi achter. En intussen, dat jaren ik wel, alle keer scotten. Want er was zelfs gewoon terugfinishen. Dus laten we even vertellen hoe die finish verroen. Wil dat Arjen praten met Jappie. Eerste is dus Snits, tweede Heerenveen, dat hebben we zien. Wat zijn treden hebben ik zien. Verschrikkelijk bleed wie ze daar. Vierde de Lemmer. 5 is Grauw hoe de finish komt. Als zesde de Jouwer. Zonder Akrum. En moeten we eventjes in achterrollen horen dat Akrum op nij starten moest. Dus op een 14e plek line het. En nou, noem eens zo'n zield is. Dus die hebben een hele beste wedstrijd zield. Zuidwesthoeken 8e. Zuidwesthoeken heeft de laatste lijn. En is uiteindelijk dan nog 8e worden. 9e Jennewoud. 10 Ljouwert. Olve de hele mannen. En dan zien we nou Drachten die door de finish gaat. En dat wordt dan de noemen 12. En dan zijn er nog 2 die het finishen matten. En dat binnen Huzum en Langwaar. En die zien we daar ik omkomen. En het lijkt mij zo dat Huzum dan trekt in de wut. Die gaan nou dadelijk terug de finish. Even het schot afwachten. Daar weer. Huzum trekje. En op een 14e plek de rode lantaarn, zeggen ze dan. Ja, dat is van Langwaar. En morgen zullen we bij Langwaar. En nu hebben we het over al die scootjes aan die het op het eigen thuiswetter winnen. Ik hoop het voor Andries Brouwer. Zodat er deze teleurstelling goed verwerken kan. Maar we hebben volslijne uitslag. Dus er binnen geen protesten. Ik heb niks jongen. Nee, maar ja, bij Grauw hebben we een persoon net zelf, maar die weer er letterlijk die weer er al vrij gauw uit. Dus geen protesten. En dat betekent dan ik dat we een volslijne uitslag brengen kunnen. En ja, mooi Snits. En dat... Die prachtige uitspraken van Jappie Visser. Ja, weer een mooi interview. Ja, weer een mooi interview. Prachtig, en ik wat mooi, prachtig. Wat er zei is, er zijn oren die zijn beter op die nauwe wetter. Ja. Nou, dat vind ik wel mooi dat dat gewoon gek uitspreekt. Snits is dus eerste, tweede is Heerenveen, derde is Woudsijn, vierde is de Lemmer, 5 is Grauw, 6 is de Jouwer, 7 Akrum, 8 Zuidwesthoeken, 9 Jennewoud, 10 Ljouwert, 11 Heerlemoinen, 12 Drachten, 13 Huzum, 14 Langwaar. En dan zorg ik maar eventjes naar het klassement. Want Jennewoud stier eerste in het klassement. Krijgt er 9 punten bij. Maar het zal haar laatste minste wedstrijd worden. Dus krijgt er dan 4 punten bij. Komt op 6,9. Grauw, die hier ik 2,9 punten, krijgt er 4 bij. Maar 4 weer de minste wedstrijd. Krijgt er dus 4 bij. Die komt dan ik op 6,9. Nou, dan moeten we eventjes naar Heerenveen zien. Die hier 11 punten krijgt er nou 2 bij. Dat wordt trekje. En Akrum, die krijgt er 7 punten bij. Die komt op 11,9. En voordat ik daarmee verder ga, gaan we eerst eventjes naar de grote verrassing. Al het hele kampioenschap.
Klaas van der Meulen van wat zijn, je wordt treden eindigen op een Snitsemar. Het wordt nou net mis. Nee, zo is het. Nou, goeie. Goeie, een treddenbrak, allereerst lokwezen. Hartstikke bedankt. En eerlijk is eerlijk, Klaas. Het gaat helemaal niet gek, hè? Nee. We hadden hier eigenlijk alleen nog maar onder ploeg werken. In het daar in het schip is het bijna hetzelfde. Wel alleen nog een naaie wievak. Dat hinder ik nog net. Maar wij puur met jezelf bezig geweest. En wat hebben jullie hier dan? Nou ja, want het doet namelijk wel vertuut. Ja, ben ik maar een naaie meester met erbij komen. We hebben Hielke is achterop bij mij komen als adviseur. Wander is voorop adviseur. Je hoort het Willem, de broer van Wander, het ik maar wist op middendek. Daar ben nog wat meer naaien binnenkomen, maar we zijn meer maar jezelf, ja, als team zijnde. En dat is. Hij heeft meer traind? In de oren? Met een paar keer binnen het Rogiënt, maar we hebben natuurlijk minder wedstrijden eigenlijk nog hand. Dus qua zieloer, we hebben wat meer op een snij, dan pak ik snij, dan morgen zal wat meer oer, maar het zal nog net volle meer zijn. Maar wel meer, puur, maar de ploeg. Oh ja, daar komt niet in aan. Puur met de ploeg bezig geweest van jongens, hoe krijgen wij de focus machinaal op hetzelfde en iedereen is zijn taak. Nou, en daar hebben we het allemaal met elkaar. Dus ik denk wel, en dat er de soul-setting is natuurlijk wat beter worden, maar dat het al die plusjes die bouwen dan langzaam op. Ja, nou ja, dat is wel zo, want ik heb de klasseringen van de laatste jaren er even bij pakt. Ja, nou, Is dat ik stel? Nou, dan springen we de trendje van die 9. Nou, het valt wel een beetje mooi, maar de laatste fjouwer hier altijd in het rechte richtje. Ja. En dat je nou joggen naar de klassering, nou, je hoort een podiumplak, je zit er gewoon een keer vijfde, een keer zonde, het is al hartstikke keurig. Ja, dit hier heb ik net verwacht dat het goed weer, maar we zijn... Nu wordt hij zelf ook een beetje. Natuurlijk, ja, je bent altijd wat gereserveerd. Je moet ik zeggen, nou ben we de kleef. Nee, we zijn ontbouwen maar met het team, dat doe je net in hier. Ik bedoel, ik moet achterop Hielke, mijn Wander, daar hebben wij nog nooit bij elkaar shield. Dus dat moet ik maar elkaar, wat bedoelt hij, hoe doen we dit, hoe doen we dat, tactiek. Nou ja... Hielke die komt natuurlijk uit de Lietse bootjes bij. Die hebben een kiel en wij zwemmen. Dat is nog heel wat verschil. Dus die moeten dat ik leren. En ik moet hem begrijpen en hij moet mij begrijpen. Nou ja, dat heeft hij nodig. Maar nou heeft hij al een heel soort naam, nee, maar bist er zelf ook een betere skipper worden? Ja, ik kan een bril krijgen. Bij donkere glazen? Ja, en 30% meer zicht. Nou, dat helpt in elk geval. Lokweesje. En het belooft nog wat moois voor de komende dagen. Dat hopen we. Dank u wel. Hoi Klaas. Nou, die bril dat toch te vertutten bij Klaas van der Meulen. Ja. Maar wel mooi dat er dat zei, dat er dat team beneden. Maar dat ben ik al ja, wat zijn er die erbij komen. Ja. Of oud wat zijn er. Ja. De gebroeders van de Paul erbij, dat is wel, nou, dat is mooi voor wat zijn zelf, voor de mensen werk. Dat is mooi. Ja, mooi. Prachtig. We nemen nog een keer de uitslag, want we sluiten deze uitsturing haast al. Maar dan moeten we zelfs eerst nog wel even goed die uitslag in beeld hebben. Eerste Snits, tweede Jervin. 3 wat zijn, 4 de Lemmer, 5 Grauw, 6 Diauwer, Zoon Akrum. En dan gaan we naar het Rjochterrietje. Op een 8e plek via de Zuidwesthoeken. 9 Jennewaard, 10 Ljouwert, Alve de hele mannen. 12 Drachten, 13 Huzum en 14 Langwaar. En dat maakt het dat we een nieuw klassement hebben. En wij jouwen dat klassement alvast naar de minste wedstrijd eraan. En dan Blauwe, Grauw en Jennewaard op het eerste plak staan met 6,9 punten. Akkerum Bloed treden met 11,9 punten. Na het vierde plak is nou Jervin, Tretjen, 5. We hebben hem gekregen. Klaas van der Meulen wat zijn met 14 punten. En Jasper Visser van de Lemmer met 14 punten. Zonde is de jouwer met 20 punten. Gaan we nu naar de nummer 8. Dat is de winnaar van het Snits, 20,9. Njochen, de hele mannen, 22. En ik, Huzum, het 22 punten. Olve, Ljouwert, 23. Tolve, Zuidwesthoeken, 27. Tretjen, Drachten, 32 punten. En 14 Langwaar, 36 punten. Nou, dan kunnen we hier van Joet afskiën nemen op televisie. Als je hem nog niet eens hebben willen over het scootje zien, hou vooral uw app en uw internetsite in de gaten. Want alles wat er te melden is, melden we daar op omroepfriesland.nl.
NOS.nl. En zelfs ik op de app. Joen op televisie is er nog een keervetting van de wedstrijd van Joet te zien. En verzels is er Joen op YouTube en Spotify. Ik werd de podcast. Oh, wat een klapper te zien en te jaren. En Joet, mooi oudskipper, Douwe Visser van Snits. Dus dat komt heel mooi uit. Dat hij het correct Joet buis te gast is. Morgen is de hele vloot in Langwaard voor de wedstrijd op de Langwaarderwielen. En wij wensen je hem nog een hele mooie dag daar en graag tot morgen. Doeg!